De 10 beste simracers van Europa zijn op dit moment bezig met de kwalificatie voor de finale van de Virtual Dutch GP. Met andere woorden, we gaan simracen vandaag op het circuit van Zandvoort. Welkom bij Pitlane. Yeah. Ja, je bent er live bij vandaag. We gaan kijken naar de Dutch Grand Prix op het circuit van Zandvoort. 2 races, een virtuele race wel te verstaan en de deelnemers zitten ergens in Europa thuis in de simulator. En het levert spectaculaire beelden op. En de komende 2 uur gaan we je alles vertellen wat je moet weten over deze virtuele en op televisie eigenlijk nog vrij onbekende sport. Maar het is een absolute grote wereld als je eenmaal daarin zit. Onze gasten, dat zijn zeer ervaren mannen die er veel van weten. En die Maassen is de organisator van het hele verhaal. Daarnaast het Xavier Maassen. Jullie zijn geen familie eigenlijk, hè? Nee. Bij dezelfde achternaam. Xavier, jij rijdt normaal in de Porsche en af en toe in de simulator. Ja, toch wel om te trainen inderdaad, maar wedstrijden niet. Het is echt toch wel echt een sport apart bijna. Je moet er heel veel voor trainen om echt vooraan te kunnen rijden. Ja, en Rudy van Buren heeft het eigenlijk andersom gedaan. Want je bent begonnen in de sim en je rijdt inmiddels Porsche. De World Fastest Gamer was je in 2017. Correct. Was dat voor jou een springplank eigenlijk om zeg maar virtueel echt door te breken? Ja, wel om weer de echte autosport in te kunnen. Ik heb vroeger wel gekart, alleen dat stopte. En toen is eigenlijk simrace 10 jaar een soort vervanging geweest voor het echte racen. Maar toen World Fastest Gamer kwam, toen was dat wel weer de springplank zeg maar, terug de echte wereld in. Ja, dus eigenlijk heel letterlijk vertaald, je was gewoon de snelste van iedereen. Op dat moment. Op dat moment, ja. En hoe ziet jouw leven er nu uit? Want je rijdt voor een Formule 1 team. Nee, ik ben Formule 1 simulatortester, ja. Ja. Ik doe hetzelfde voor de Formule E, dus dan wedstrijdvoorbereiding, auto setup, ontwikkeling. Ik verkoop en bouw simulatoren en dan, zoals je zei, Porsche Cup. Ja, en wat heeft je voorkeur? Ben je toch meer echt op het circuit rijden of vind je de combinatie wel lekker? Nou, combinatie is leuk. En kijk, Porsche kalender, 8 wedstrijden met wat testen. Er zijn heel veel weken over in het jaar. Je moet er ook nog wat naast hebben. Dus ik denk voor mij de combinatie dat die het leuk maakt. En het is een beetje schimmig, want je rijdt voor een Formule 1 team, maar je mag niet zeggen welk team. Nee, het ligt contractueel vast. Ja, dus je bent deel van een geheim plan van een van die teams of zo? Ja, ik ben deel van een van de topteams. Zover kan ik wel gaan. Gaan we dat nog lospeuteren vandaag bij jou? Je mag een poging doen. Ja. Weet jij het, Andy? Nee, eigenlijk gezegd niet. Oké, goed zo. Andy, wat gaan we meemaken vandaag? Ja, wat je zei, we gaan de Dutch Grand Prix rijden en dan wel virtueel. En met een link naar 1985. Ja, want die auto's, dat zijn niet de Formule 1 auto's van vandaag. Maar juist omdat normaal gesproken zou Interclassics hier plaatsvinden in het MEC in Maastricht. Gaat niet door vanwege corona, maar dat is een mooi alternatief. Wat zijn er van auto's? Ja, we rijden met een McLaren MP4-8. Een hele bijzondere auto eigenlijk om te rijden. Ik denk dat Rudy daar wat meer over kan vertellen, meer ervaring in heeft. Maar het is ook geen gemakkelijke auto om te rijden. Nee. En waarom heb je... het is de tweede keer dat deze wedstrijd wordt verreden, toch? Nou, de tweede keer dat wij dit evenement zeg maar organiseren. En de vorige keer reden we Maastricht en nu rijden we Zandvoort. Ja, maar Maastricht gaan we zo meteen ook nog naar kijken. Het circuit gaan we ook bespreken. Maar Xavier, is dit een wereld die eigenlijk te weinig aandacht verdient? Of te weinig aandacht krijgt, bedoel ik? Ja, kijk, ergens natuurlijk de adrenaline wat je normaal van televisie hebt, van de echte wereld, waar iemand zwaar kan crashen, in een ziekenhuis kan komen, waar dat stukje adrenaline mis je. Weet je, als iemand de baan afgaat, ja, dan duwt hij op escape en dan is het weg. Dus ja, je mist het als rijder, denk ik. Als rijder, maar de wedstrijden op zich zijn wel gewoon heel interessant en heel gaaf om te kijken. En je ziet, het is gewoon echt een sport. Die jongens trainen 7, 8 uur per dag soms wel. Zeker in de voorbereiding voor een wedstrijd als dit, waar er ook veel prijzengeld is. Het is wel echt een sport en zo moet het ook wel gezien worden. En het krijgt langzaamaan meer aandacht. Het heeft natuurlijk zeker in 2020 een enorme groei gehad, omdat het een van de weinige dingen was die kon doorgaan tijdens de lockdowns in heel Europa. Ja, en nu de kwalificaties zijn nu op dit moment bezig voor de finale zometeen. Hoe werkt dat? Eigenlijk is dat een beetje vergelijkbaar met Formule 1, Rudy? Ja, de snelste ronde start op kop. Dus ja, in dat opzicht wel. Ik zie dat de rondetijden van deze auto op Zandvoort ook aardig in de buurt zitten bij wat een moderne auto daar nu zou doen. Dus we gaan het zien. Ja, en het niveau is Europese absolute top, hè? Ja, nee, dit niveau is gewoon hoog. Hier zit de crème de la crème, wat zich in A-Factor 2
bezighoudt, zeg maar het spel wat we vandaag gebruiken, is dit de top van de top wat hieruit. Ja, en hoe zit het met de opzet van de race? Hè? Je zegt het zijn 2 races, waarom 2 en niet 1 gewoon? Nou, we willen toch een beetje een wedstrijd ervan maken. Hè? En we hebben ook wat diverse tijd daarvoor gepakt. We hebben eerst een qualifying van 15 minuten. Dan de eerste race is 20 minuten. En de tweede race is 30 minuten. Dus je hebt de eerste race is meer een eigen sprintrace. En de tweede, ja goed, er moet toch wat meer tactiek nog worden toegepast. Maar degene die in de kwalificatie zo meteen wint, die staat vooraan normaal gesproken. Maar dat is in dit geval, hebben jullie Nee, die staan nog steeds vooraan. Maar voor race 2 draaien we de top 5 om. Dus dan staat die 5e in plaats van eerste. Dus als je 5e wordt, dan sta je in race 2 sta je op de pole position. Ja, dan heb je dat goed gedaan. En wat is daar de idee achter? Ja goed, het geeft in ieder geval wat meer spanning in de wedstrijd. Ik weet dat bij Formule 1 het ook wel eens wordt gediscussieerd als dat niet echt voor de spanning in de wedstrijd wat leuker is. Het zou natuurlijk wel geweldig zijn om Hamilton een keer gewoon wel wat vaker van achteraf te zien starten. Te kijken inderdaad hoe hij met die snelste auto door het veld komt. Ja. Ja, je ziet bijvoorbeeld wel niet in de Formule 1, maar wel in Formule 2 zie je het ook waar voor de laatste race de grid de top 10 zelfs wordt omgedraaid. Dus je ziet het ook in veel echte series op het skiboard heb je wel reverse grid. Het is wel een gekend fenomeen. Ja, en maakt dat de wedstrijd dan ook echt spannender? Ja, je ziet dan wel veel dingen die veranderd moeten worden. Je ziet natuurlijk een hele mooie strijd in die eerste race rondom die top 10. Want je start of 11e of op pole position. Dat is echt een mega verschil. Ja. Dus dat creëert wel wat spanning normaal in die wedstrijd. En in die andere wedstrijd ga je ook weer kijken. Kan die jongen die net heeft gewonnen, die vanaf 10e, kan die weer naar voren gaan rijden. Dus je krijgt weer toch wel meer inhaalacties en meer actie op de banen. Dat is natuurlijk ook waar het om draait. Je hebt in april meegereden in de Grand Prix van Maastricht. Hebben we toen in april nog ook uitgezonden op L1. Hoe is dat om die wedstrijden te rijden? Hoe vond je dat? Ja, het was voor mij wel echt aanpassen. Ik gebruik de simulator vooral veel als trainingstool. Om gewoon in je ritme te blijven, te rijden, kilometers te maken. Maar hier rij je ook gewoon tegen toppers inderdaad in R-Factor 2. Die zat jij hier ook tussen? Ja, hier zaten we ook tussen. Het was, de A2-tunnel is wat dat betreft altijd een moeilijk punt van het circuit van Maastricht. Maar ja, je ziet dat je daar gewoon met de toppers van dit spel speelt. En dan mis je gewoon de uren, de ervaring in dat spel om echt vooraan mee te kunnen doen. En dat is wat ik zeg, het is een sport apart. Ja, want je mis jij de spanning. En nu je weet hoe het is om in die Porsche te rijden en die wedstrijdspanning en ook daadwerkelijk je leven op het spel zet. Dat heb je natuurlijk in een simulator niet, hè? Nee, maar goed, spanning is er altijd wel. Je hebt natuurlijk een stukje angst en dat soort dingen die of überhaupt het racen in het echt natuurlijk wat je net aanhaalt. Maar spanning voor de kwalificatie of in het echt of virtueel, het is voor mij hetzelfde. Als je weet dat je het goed moet doen en de hartslag gaat omhoog en je moet presteren. Maar speelt er niet mee op het circuit in de Porsche bijvoorbeeld dat je echt kan botsen? Dat je kan geblesseerd raken of nog erger? Nee, ik denk zodra je dat denkt moet je ook bij wijze van spreken een andere hobby zoeken. Want dat is gewoon niet de juiste mindset. Als je in een auto stapt dan doe je je ding. En die risico's die aanvaard je. Ja, oké. Nou, ik kan me voorstellen dat juist nu denk je, ja, maakt niet uit. Als ik hier tegen de wand rijd, dan voel je dat verder niet. Maar ja, dat kun je in de Porsche niet doen. Nee, ik denk wel dat in sommige stukjes is het net iets anders. Dus je kunt iets meer virtueel natuurlijk iets meer die limiet opzoeken. Dat doe je misschien ietsjes makkelijker dan dat je dat in het echt doet. In het echt weet je gewoon wat het risico is als je net over die limiet gaat en het gaat mis. Buiten wat je fysiek, maar ook de financiële consequenties van zo'n auto platrijden. Virtueel is het gewoon refresh en je staat weer met een schone auto in de garage voor weer opnieuw te starten. Ja, een van de grote races aller tijden natuurlijk de eigenaar van deze rode pet. Hij is niet meer onder ons, Niki Lauda. Dat is de laatste winnaar van de Grand Prix in Zandvoort. In 1985 heeft hij gewonnen, de laatste Grand Prix. Die is gesigneerd, deze pet, en die kun jij winnen tussen haakjes. Die kun je eigenlijk winnen. Dan ga je even naar simformula.eu/competitions. En dan kun je aangeven wie jouw favoriete coureur is die vandaag meedoet. Je kunt het ook niet fout antwoorden, maar het feit dat je meedoet wil zeggen dat je ook meedoet om deze pet te winnen. Dus doe dat vooral. Aan het einde van de uitzending maken we bekend wie dan daadwerkelijk deze pet opgestuurd krijgt. Dat is wel een mooi collectors item dat jullie weggeven. Ja, het is een fantastische pet. Hoe kom je eraan eigenlijk? Nou ja, goed, dat kunnen we niet vermelden hoe we daaraan komen natuurlijk. Hè. Dat is, maar zeker om die pet in bezit te hebben. Je weet in ieder geval zeker dat hij geen handtekeningen meer gaat zetten.
Ja, want de afgelopen woensdag heb je ook nog een wedstrijd georganiseerd. Ook in de straten van Maastricht. Dat is een populair circuit bij jullie. De Paragrind Competition. Dat is dan weer anders dan vandaag. Dat zijn andere auto's, hè? Ja, daar reden we met de Audi, een moderne auto, dus een heel andere kaliber auto. Hij leende zich trouwens wel heel mooi voor de straten van Maastricht. We hebben eigenlijk een hele spannende race gezien, dus daar waren we ook heel tevreden over. En het mooie was inderdaad dat we daar ook nog een livery competition achter hadden zitten. Dus je zag ook ontzettend mooie designs door de straat rijden. Ja, die levering is eigenlijk de buitenkant van de auto, hoe die eruit ziet. En die wedstrijd die loopt nog. Dus het ging om de winnaar en ook om wie de mooiste auto wie het mooiste design heeft gemaakt, daar kan je nog steeds op stemmen op Facebook en op Instagram bij Simformula. Ja, we gaan zo meteen meemaken wat de eerste race gaat zo meteen plaatsvinden. En dat doen we met 2 commentatoren. Maurice Jesse, die zit al klaar samen met René Hoogterp. Maurice, verwacht jij een hele spannende wedstrijd? Ja, dat denk ik wel. We zijn hier al naar de kwalificatie kijken. Er zijn nog een paar minuten te gaan. En ik kan je al verklappen, er zijn al een paar flinke crashes geweest. En dat betekent dus dat de coureurs ook op dat moeilijke circuit van Zandvoort echt de limiet op dit moment aan het opzoeken zijn. Ja, René, een behoorlijk deelnemersveld hebben we vandaag hier op de grid staan. Rudy zei het al zo terecht. Het is de crème de la crème van de mondiale simracewereld. Dus en dat we daarin ook 1 Nederlander hebben, dat is geweldig om dat te zien. Dus ik ben heel erg benieuwd wat we vandaag gaan krijgen. Maar dit is wel echt de simrace top van de wereld, inclusief dus 1 Nederlander. Hartstikke leuk. Ja, en over 4 minuten weten we precies de startopstelling, want zo lang duurt de kwalificatie nog. Oké, tot zometeen. Dan gaan we meteen door naar de deelnemers vandaag. Zoals gezegd, er zijn 10 deelnemers. Heren, wie moeten wij in de gaten houden? Weet jij dat, Xavier? Ja, we hebben natuurlijk de winnaar van vorig jaar van Simformula, Risto Kappet, die vorig jaar heeft gewonnen. Nou ja, dan ben je automatisch een beetje misschien titelverdediger. Het beestje heeft nu wel een iets andere naam met de Interclassics Virtual Dutch Grand Prix. En ja, wij gaan natuurlijk routen voor onze Nederlander, Juri Kasdorp. Die heeft ook meegedaan aan de Grand Prix van Maastricht. Dus ja, we gaan zien hoe die het kan doen. Ja, want is het een deelnemersveld waarbij eigenlijk iedereen wel een kans maakt? Of zijn er echt mensen die echt bovenuit steken? Nee, dit is natuurlijk niet voor niks, zijn het er maar 10. En deze jongens zijn echt wel goed. In mijn ogen is de teamgenoot van Risto, Eran Jajowski, staat voor mij bovenaan om het spul te winnen vandaag. Maar het zal ongetwijfeld hele kleine verschillen zijn. Ja, de commentator René Hoogterp die zei al van het is mooi dat er 1 Nederlander tussen die 10 zit. Maar laten we even vooropstellen, het is een Limburger ook nog. Juri Kasdorp komt uit Montfort, waar Jos Verstappen ooit heeft leren rijden. En Kim Langslag, een collega, die is bij hem geweest. Left foot, right foot, levitate, pop stars, do a leap with the baby. I had to lace my shoes for all the blessings I was chasing. If I ever slip, I fall into a better situation. Juri Kasdorp is nog student in Eindhoven, maar in zijn ouderlijk huis in Montfort heeft hij een speciale raceruimte waar hij soms 7 uur per dag doorbrengt om het simracen te trainen. Zou jij ook gewoon in een Formule 1 auto kunnen wegrijden? Ik pas ten eerste al nooit in een Formule 1 auto. Daar ben ik 30, 40 centimeter lang voor. Ik ben 2,4 meter. En is dat moeilijk in een simulator? In een simulator die ik zelf kan bouwen, niet. Als we een race hebben, bijvoorbeeld zoals vorig jaar in Maastricht is geweest, dan is het voor mij soms wel lastig. En het gaat goed met de carrière van Juri. Zo is hij opgenomen in het e-race team van Romain Grosjean. Juri was flink geschrokken van de enorme crash van de Fransman. Maar inmiddels gaat het gewoon weer over racen. Heb je dan ook persoonlijk contact met hem? Ja, eigenlijk wel dagelijks. Ja. Hij is er wel echt zelf heel veel mee bezig en probeert echt heel veel te pushen om het team eigenlijk zo goed mogelijk te laten lopen. Maar wat zegt hij dan bijvoorbeeld tegen jou? Hij is vooral bezig met plannen, zorgen dat we allemaal goed kunnen focussen op ons eigen oefenen. En hij zorgt ervoor dat alles daaromheen goed wordt geregeld. Juri heeft zijn woonplaats al mee, want hier groeide Jos Verstappen ook al op. En hij hoopt dan ook vandaag voor de winst te gaan. Hoe zou het zijn als een Limburger gewoon zou winnen? Ik hoop het wel, ja. Dat is wel de bedoeling. Nou, we gaan het meemaken zometeen. We zijn natuurlijk niet heel onpartijdig als er 1 Limburger bij zit met Juri Kasdorp. De prijzen eigenlijk. Er is €13.500 prijzengeld, hebben jullie. Wat wint de winnaar eigenlijk? Ja, de winnaar die wint €4.000 en hydraulische pedalenset. Ja? Dan de nummer 2 die wint €2.000 en die wint een mooie simulator voor thuis. En nummer 3 die wint €1.000 en ook een pedalenset. Geen hydraulische dan weliswaar,
Maar eigenlijk de echte winnaar is natuurlijk toch, het is echt een prestigieuze wedstrijd die je wil winnen. Het gaat niet alleen om de prijzen. Ja, het is niet per se alleen maar voor het geld, maar je wil deze wedstrijd winnen. Omdat je ook wat verder komt in deze Het staat wereld. natuurlijk goed op je cv, om het zo maar te zeggen. Oké, dan hebben we natuurlijk nog het circuit van Zandvoort waar we vandaag gaan racen. Rudy, neem ons mee over dat circuit. Wat is het zwaartepunt eigenlijk? Ja, het zwaartepunt is denk ik in het algemeen het inhalen. De eerste bocht van het circuit, de Tarzanbocht, is een plek waar je een kans hebt. Vervolgens eigenlijk de hele middensector is het je best doen om zo dicht mogelijk bij te blijven. Bij het ingaan van sector 3 begint de Hans Ernst chicane. Dat is nog een potentieel punt tot inhalen. Kijk, nou zie ik hem zelf ook. Waar de gele stip nu aankomt, de Hans Ernst chicane. En vanaf dat punt is het weer oplijnen om op het rechte stuk een kans te hebben. Het zijn auto's met vrij veel downforce, dus volgen is lastig. Dus een inhaalactie vergt echt wel een beetje planning. Ja, en dan vervolgens deze wereldberoemde bocht inmiddels. De nieuwe kombocht, makkelijk vol gas met deze auto's. En dat is dan het rondje Zandvoort. Ja, en het wordt natuurlijk extra moeilijk bij de Formule 1. Hè. We zien het hier op dat kaartje ook, die wat we bij pitlane altijd gebruiken. De stippenlijntjes om de DRS-zones aan te geven. Maar we rijden met auto's uit 85. We rijden nu met een auto uit 1993. Toen was er nog geen DRS, dus we hebben ook geen DRS ter beschikking om heel makkelijk in te kunnen halen. Dus het gaat op het scherpst van de snede zijn, willen er echt inhaalacties komen. Dus dat maakt het wel heel spannend, daar ben ik wel heel benieuwd naar. En bij meestal bij dit soort wedstrijden, gebeurt er ook heel veel. Is het echt spektakel, veel ongeluk en zo? Nou, ik wil niet zeggen dat het ongelukken zijn. Ik denk in dat opzicht was net de tunnel wel een apart voorbeeld. Maar de heren zijn wel bewust dat alle plekken die je bij de start pakt, die zijn gratis meegenomen. Dus ze weten dat je moet ervoor gaan. En hetzelfde met de reverse grid. Degene die dan vijfde start, de eerste bocht is cruciaal dan. Ja, en wat zijn de regels eigenlijk? Wat mag wel? Mag je iemand nog even aantikken? Kijk, de regels zijn natuurlijk gewoon hetzelfde als in het echt. We hebben simracen en dan benader je dat zo dicht mogelijk als de echte wereld. Er zal ongetwijfeld ook naar gekeken worden als er waar je spreken acties zijn die niet kunnen, dat daar een straf voor volgt, et cetera. Dus de heren racen gewoon net als in de echte wereld. Ja, en de organisatie bepaalt of het gaat regenen of niet. Hè? Blijven de omstandigheden hetzelfde? Ja, we hebben geen sneeuw vandaag, maar nee. Waar de rest kunnen we eigenlijk niks beloven. Dat zou wel kunnen, toch? Dus het was een dag met sneeuw, maar volgens mij blijft het vandaag wel redelijk droog. Ja, maar dat is wel iets wat jullie als organisatie ook zelf bepalen dan eigenlijk? We kunnen wheelweather instellen. Dat betekent inderdaad dat we vandaag misschien wel niet hadden kunnen racen of heel lastig hadden kunnen racen. Maar we kunnen ook bijvoorbeeld regen programmeren en dat maakt de race ook wel heel indrukwekkend dan. Ja. Wat vind jij nou het mooiste van het circuit van Zandvoort? Nou, ik vind het circuit van Zandvoort is gewoon een heel klassiek circuit. En het is niet voor niks dat Formule 1 er toch weer terug gaat. Die weer terug willen ook naar die klassieke Formule 1 circuits. Maar toch gecombineerd nu met de veranderingen die ze gedaan hebben. Met die kombocht, maar ook de kombocht die in de derde bocht, de Hugenots, is ook echt een hele bijzondere bocht geworden. Maar ze hebben het karakter van het circuit niet weggehaald, maar het is eigenlijk alleen nog maar verbeterd. Door die kombocht hebben ze nog iets mooiers toegevoegd aan al een circuit wat al een klassieker is eigenlijk. Ja, zometeen gaan we naar de commentatoren, gaan we zo meteen starten. Waar moeten we op letten dadelijk bij de start? Wie het beste met het wielspin om kan gaan. Dan volgens de eerste bocht, dan zal je ook gelijk zien dat de auto's af en toe wel lastig hebben om elkaar te volgen. Alleen tot aan bocht 3 kan je best wel naast elkaar rijden. Dus ik denk dat we dat ook wel gaan zien. Oké. De kwalificatie is achter de rug en onze commentatoren René Hoogterp en Maurice Jesse die kennen de line-up. Heren. Ja, spannend, want we zagen toch wel dat het werd gestreden om die eerste plaats, zoals jullie ook al aangeven. Dat is een hele belangrijke plek natuurlijk voor die eerste Tarzanbocht om daar heel goed doorheen te komen. Ja, en op zich, René, volgens mij geen verrassing wat betreft de snelste mensen. Ja, Rudy had het eigenlijk al voorspeld. Erhan Jajovski die de pole position in handen heeft. Uiteindelijk toch met eigenlijk best wel een ruime voorsprong. En ruim is in dit geval 2/10 van een seconde. Uiteindelijk de snelste ronde was een 1:10.1. En ik heb even een rekensommetje gedaan. Dan rij je dus gemiddeld 218 km per uur. En dat is met een Formule 1 auto die bijna 30 jaar oud is. Dat geeft wel aan hoe ontzettend geavanceerd die auto's destijds al waren. Maar goed, daar komen we zo dadelijk wel weer op. Risto Capet, de regerend kampioen van Sim Formula. Vorig jaar natuurlijk nog in een groot volgepakt Mac. Die zal vanaf de
andere kant van de eerste startrij zal hij de race mogen aanvangen. En onze Nederlandse trots vanaf de tweede startrij, Juri Kasdorp vanaf plaats 4. Maar dat betekent dus in race 2 dat hij dan vanaf de eerste startrij mag komen. Dus nog steeds heel veel kansen voor onze Limburgse trots. Ja, we waren ons even zorgen aan het maken over Kevin Siggy, want die hebben we niet gezien in de kwalificatie. Maar gelukkig, hij staat wel in de startopstelling. Maar ja, het is toch een hele snelle man, maar die staat achteraan. En ze zijn allemaal zo goed. Ja. Dat laat ook de uitslag van die kwalificatie zien. Het hele veld binnen 0,6 van een seconde. Dus het zit heel erg dicht bij elkaar. Dus ik geef het hem maar te doen, Kevin Siggy, omdat hij zich naar voren kan knokken. Maar we weten dat Siggy dat best wel zou kunnen. Ja, we gaan kijken naar het circuit van Zandvoort. 14 bochten met die 2 fantastische kombochten die we erin hebben. En in totaal bijna een dikke 4 kilometer aan asfalt ligt er. En dit is inderdaad de startopstelling waar we meteen naar gaan kijken. Spannend natuurlijk die race op Zandvoort, want zeker de layout van de baan is wat dat betreft heel erg goed. Zowel voor de echte Formule 1 auto's, maar zeker ook voor de simrijders. Absoluut. En natuurlijk, het is een oldschool circuit. Dus het is in die zin misschien wat lastiger om in te halen. Het is niet zo extreem breed zoals die moderne Formule 1 banen zoals we die kennen. Maar prachtig aangepast natuurlijk vorig jaar. Allemaal dat feestje wat we wilden meemaken in het eerste weekend van mei. Nou, dat gaat dan, als het allemaal mee zit, in september dit jaar plaatsvinden. Maar nu dus virtueel kunnen we er al op rijden. Dus met de aangepaste kombocht van de Hugenholtz en misschien wel befaamder de Arie Luijendijk bocht. Een bocht die nu echt, terecht de Arie Luijendijk bocht heet vanwege die kombocht. En ik ben heel erg benieuwd hoe dat virtueel gaat uitpakken vandaag. Ja, daar rijden we eigenlijk op het splinternieuwe circuit. Gebouwd voor de raceauto's van 2020 voor de Formule 1 auto's. En dan rijden we erop met een auto uit 1993. De McLaren MP48. En gelukkig al voor de coureurs een auto met actieve vering. Nou, en dat bedoelde ik eigenlijk. Hè. We rijden dus 1 minuut 10, 70 seconden over een rondje circuit Zandvoort. Dat is ongeveer vergelijkbaar waarschijnlijk wat we later dit jaar zien met een auto uit 2021. En dat geeft wel aan hoe ontzettend geavanceerd die auto's waren. Met actieve vering, er zit traction control op, een volautomatische versnellingsbak. Maar dat wil niet zeggen dat het een eitje is hoor, om met deze auto rond te gaan. Ja, het vermogen van die auto, 500-600 pk, daartussenin, want daar deden ze toen de tijd ook al vrij geheimzinnig over. Ja, nou dat is ruim zat hoor. Ja. Goed, zo meteen naar de race. Spannend natuurlijk. De puntentelling. Want het zijn 2 races. Eentje van 20 minuten, eentje van 30 minuten. En dan moet je het natuurlijk ook een beetje tactisch aanpakken. En niet alles opgeven. Want het zou zomaar kunnen als je een plekje wil goedmaken op het allerlaatste moment. Dat je dan van de baan afgaat en geen punten krijgt. Want die punten zijn zeer belangrijk. Absoluut. Het is uiteindelijk een puntenklassement wat bijgehouden gaat worden. Ook na de kwalificatie. Dus die pole position van Jadjovski is leuk. Maar heeft hij ook meteen nog 3 bonuspunten in de wacht gesleept. Dus dat is al lekker. Zo dadelijk in die 20 minuten race hebben we een puntentelling. We gaan het zo dadelijk allemaal nog tijdens de race wel doornemen hoor. Daar worden goede punten verdeeld. Maar de echte klapper die doe je dus in de tweede race. Dus mocht je als Jadjovski zijnde race 1 vanaf pole position mogen aanvangen. Hij moet ook in race 2 in de aanval gaan. Want dan zal hij vanaf plaats 5 moeten komen. En dan worden echt de meeste punten verdeeld. Dus wat dat betreft, mooi raceformat. Zorg ervoor dat er altijd spanning in blijft zitten. En je moet gewoon in de aanval gaan. En goede punten scoren. Niet uitvallen in ieder geval. We hoorden het al. Moeilijk passeren, moeilijk inhalen op het circuit. Waar zijn de punten waar je iemand kunt uitremmen? Want dat is natuurlijk hetgeen wat je op Zandvoort eigenlijk moet doen. Op tijd de actie inzetten. Genoeg snelheid meenemen om uit te remmen. Nou, uitremmen. Dat zeg je inderdaad goed. Het werd net al gezegd in de studio. Geen DRS. Dus het is niet meer makkelijk te voorbijrijden. Je moet echt uitremmen. En dan blijft de Tarzanbocht, ook met deze aanpassingen, blijft de Tarzanbocht de uitgelezen mogelijkheid om daarin te halen. Ja, leuke namen die wat betreft de bochten. De Tarzanbocht. Het schijnt tot toen ze het circuit vroeger gingen aanleggen, dat iemand daar een tuintje had en die wilde dat tuintje niet afgeven. Jij kent het verhaal denk ik ook. Het is een mooi verhaal. Ik weet niet of het klopt, maar laten we dat erin houden. Ja. Ja. Een man die van een heel groot bestuur, die uiteindelijk het tuintje wilde afgeven. En ze noemden hem altijd daar bij de volkstuintjes Tarzan. Hij zei wel, als ik mijn tuintje afgeef, dan moet die bocht naar mij genoemd worden. En vandaar de Tarzanbocht. Hier zien we de startopstelling, René. Ja, Jajovski op kop samen met Capet. Goede positie, alle twee in dezelfde livery, want ze rijden voor hetzelfde team.
Absoluut. Ze rijden dus voor het team van Romain Grosjean. Samen dus met Juri Kasdorp, de Nederlandse troef. Limburgse troef vanaf de tweede startrij. Petter Briljak zit er dan tussen. Ja, Djadjovski en Risto Capet. Ik ben heel erg benieuwd hoe dat zich gaat ontvouwen richting de eerste bocht. Dan de derde startrij met Wisniewski en Mrozek op de 5e en 6e plaats. Gevolgd door de Britse troef Mohamed Patel en Daniel Kiss, de Hongaar, die de 8e plek gaat innemen. Ja, en dan zien we aan dat hij op zijn wagen Daniel heeft staan. Omdat hij eigenlijk geen team heeft, maar nog altijd zoekende is naar een team. En ik denk met deze prestatie in ieder geval 8e op de startgrid. Dat geeft toch aan dat hij er goed bij zit. En op de laatste startrij, daar zien we Czincik die daar staat. En dat moeten we toch concluderen dat Kevin Siggy er niet bij is. Dat zou een treurige conclusie zijn, maar ik ben bang dat het inderdaad wel zo is. En dus hebben we er niet 10, maar in ieder geval voor deze eerste race van 2 hebben we 9 man hier op de startgrid staan. Maar het zijn wel 9 echt simrace toppers. En ja, ik ben benieuwd. 20 minuten, dan weten we wie de winnaar wordt van race 1 van deze dag. Ja, goed, de opwarmronde op dit moment. Bezig zijn ze om de juiste plek te zoeken. Hier zien we het met op de kop. Natuurlijk de man die het snelste was. Jajovski uit Macedonië, 25 jaar oud en rijdend voor het team van Grosjean. Hij mag hier natuurlijk het tempo bepalen. Nog even de laatste keer over het circuit rijden. Even kijken hoe het allemaal zit. Want we zagen toch dat de limiet vaak wordt opgezocht in de kwalificatie. Dan is het natuurlijk niet zo erg, want dan kun je in die kwalificatie heel even daarna, als het er vanaf bent gegaan, op de knop duwen. Dan is je auto weer helemaal in orde. De schade, 100%, even naast de baan, betekent ja, jammer dan. En dat is zomaar gedaan hè, op circuit Zandvoort. En wat je al zei, toch best wel veel auto's die we in de vrije trainingen echt wel even de vangrail van iets te dichtbij zagen. En laten we hopen voor deze mannen dat het nu schadeloos zal verlopen in de komende 20 minuten. Djadjovski zet zijn auto neer, het afwachten is op Czincik en dan zal het zijn gegeven worden. Dan gaan de rode lampen zo meteen aan, 5 stuks. En op het moment dat de lampen uitgaan, dan gaan we beginnen hier met de eerste race van de Grand Prix van Nederland. We horen toeter en dat betekent dus dat daar op de eerste starter alles en iedereen klaar staat en achterin ook. En ze zijn vertrokken. Djadjovski vanaf de pole position meteen goed weggekomen. Meteen de binnenlijn pakken als we meekijken met Petter Briljak. En aan de binnenzijde is het Juri Kasdorp. Ja. De Nederlandse troef van 4 naar 3. En zo hebben we de mannen van het team van Romain Grosjean op de plekken 1, 2 en 3. Dan is het eventjes schouderduwtjes geven als we de Hugenot induiken. Oh, en er staat een auto achter tevoren. Dat betekent dus dat er meteen schade is dat een aantal mannen naar achteren gaan schuiven. Maar voorlopig is het Jajovski die nog steeds achterop rijdt. En voorop rijdt moet ik natuurlijk zeggen Kasdorp mooi op die derde positie. Geweldige uitrem, of in ieder geval een ontwijkende actie van Mohamed Patel die bijna daar bovenop klapte. Maar aan de kopse kant van het veld is het Djadjovski vanaf de pole position rustig weggereden. En rijdt hij dus nu aan de leiding. Voor Risto Capet, de regerend kampioen van Sim Formula. En de Nederlander Juri Kasdorp van 4 naar 3 als we voor de eerste keer aankomen in de Hans Ernst-chicane. En we zien dan hier dat Kiss rijdt. Die heeft toch al een aardig gaatje wat hij goed moet maken. Richting Mohamed Patel die daar op dit moment achterin rijdt. We zitten in de auto van Czincik die achterin rijdt. En die gaat proberen daar natuurlijk wat goed te maken. We zien het hoe moeilijk het is. En ook voor in die kombocht daar een goede positie te kiezen. Dat is zeker niet gemakkelijk. Czincik die bijna richting de auto van Mohamed Patel kruipt. Hij zit nog te ver weg, want dan zou je daar kunnen uitremmen, maar dat lukt in dit geval niet. Zo zit in ieder geval Kiss nog altijd op de 5e positie. En zo hebben we 9 man die gestart zijn. Nog steeds 9 man in competitie. Het was Mrozek die dus achterstevoren ging. Hier een ronde geleden. Maar gelukkig zonder al te veel schade zijn ze weer onderweg. Djadjovski leidt voor Capet een kleine seconde voorsprong. Juri Kasdorp moet dan toch een kleine seconde toegeven als we gaan kijken aan boord bij diezelfde Mrozek. Met hem gaat het dus zo dadelijk fout. En dus is hij terugzakt naar de 9e positie. Maar ja, hij rijdt wat dat betreft nu in het middenveld. En kijk maar eventjes hoe het dan dringen is in die eerste paar bochten. Ja. Hier bij het uitkomen van de Tarzanbocht. En dan via Gerlach. En dan gaat het uiteindelijk zo dadelijk mis in de eerste kombocht in de Hugenholz. En dat is natuurlijk de vraag, doet hij het zelf? Hij zoekt de hoge lijn op en daar zit het probleem. En voorin moet hij heel even dan gaan uitwijken. Daar zit op het gras gelukkig geen schade aan de wagen van Mrozek. En hij kan in ieder geval de race vervolgen. Want dat zou ontzettend jammer zijn als er al zo vroeg in de wedstrijd in de eerste race een uitvaller zou zijn. Punten verzamelen, ontzettend belangrijk. Ook vooral in die eerste wedstrijd. Als we weer meerijden met Czincik. Voor ons rijdt Mohamed Patel. En hoe zit het qua topsnelheid van deze auto's? Moet je je voorstellen, je kunt die auto tot in de treurnis kun je dat afstellen van vering, van versnellingsbakverhoudingen, van vleugelstanden. En dus kun je ook zien dat iedereen zijn eigen voorkeur heeft in het afstellen van die auto. En het lijkt er dus op dat de topsnelheid in dit geval van Czincik
toch wat ondermaats is ten opzichte van die van Patel. Ja. Terug bij de leider, Eren Jajovski. Ja, een seconde voorsprong en dat is altijd wel lekker. Je hebt niemand voor je die in de weg zit, letterlijk. Dus als het aan hem ligt, zien we hem de komende 17 minuten eigenlijk niet eens meer. Dat betekent dat hij het goed voor elkaar heeft. Hij leidt. We krijgen ondertussen ook informatie over Kevin Siggy. Hij heeft internetproblemen in Slovenië. En dat betekent dus dat hij daarom niet op tijd aan de kwalificatie heeft kunnen deelnemen. En daardoor ook in deze race niet gestart is. Ontzettend jammer voor de coureur van Redline. Wat betreft het simracing, een collega van Max Verstappen. Die ook regelmatig voor dat Redline Racing team rijdt. Hij is er vandaag helaas niet bij. En ik denk dat er in Slovenië op dit moment iemand in de race simulator ontzettend zit te balen. Absoluut. Ik denk dat er wel de technische helpdesk gebeld wordt daarom weer snel internet te krijgen. Misschien zou die nog 10 kunnen stromen, maar vooralsnog hebben we er dus 9. Maar goed, spektakel genoeg hoor. Ook hier vooral in het middenveld, laten we het maar zo noemen. De strijd nog altijd tussen Cinsic en Mohamed Patel. Maar ja, die conclusie die ik de vorige ronde al moest melden, geldt nog steeds. De topsnelheid van deze Cinsic is niet zo al te best. Zou die in de bochten misschien dichterbij moeten kunnen komen. Maar uiteindelijk wil je toch uitremmen bij het aanremmen van de Tarzan. Dus het wordt toch een lastig verhaal. Opvallend hè, Maurice, dat ze hier de bovenlijn nemen. Dus die kombocht. Ja. Ze nemen niet de lage lijn, maar proberen zoveel mogelijk snelheid mee te nemen. Ja, wat dat betreft is alles uitgedokterd wat de meest ideale lijn is. En je ziet ook hier bij Briljak dat elke centimeter gebruikt wordt. Heerlijk. Ja, dat in tegenstelling tot die kombocht waar je in bovenin rijdt eigenlijk iets meer meters maakt. Met het voordeel is dan dat je daar veel meer snelheid kunt meenemen. En dat is natuurlijk belangrijk voor die uitremactie mogelijk bij de Tarzanbocht. En dat heeft natuurlijk ook een beetje te maken met de auto's waar we mee rijden. In 1993, weliswaar die actieve vering. Maar die actieve vering zal niet zo goed zijn op het moment zoals we eigenlijk ook bij de huidige Formule 1 auto's hebben. Ja, en toch rijden ze dan ontzettend rappe rondetijden. Hè? En het is ook, hè, als je terugkijkt naar die jaren 90, dan denk je toch dat gehuil, dat gejank van die V10-motoren. Maar we rijden dus niet met een V10-motor. Het is een virtuele versie van de Ford V8, dus wat meer het gebulder wat je hoort. Ja, en uiteindelijk is dit toch wel een memorabele auto. Een auto waarbij Ayrton Senna, drievoudig wereldkampioen, toch nog in een ondermaatse McLaren, laat het zo noemen, toch 5 overwinningen wist te behalen. En dit blijft dus altijd de auto waarin Senna zijn allerlaatste overwinning scoorde. Dus wat dat betreft een auto met veel historie. Ja, want op het einde van het seizoen had McLaren in de gaten dat die auto niet opkomt tegen de Williams op dat moment. Men heeft er zelfs in geprobeerd een V10 Lamborghini motor in te leggen. Maar uiteindelijk is het team van McLaren toch in zee gegaan met Peugeot. Alleen dat was toen niet succesvol. En Senna had dat toen al in de gaten en is toen vanaf deze auto overgestapt naar de Williams in het seizoen daarna. Ja, we weten helaas hoe dat seizoen eindigde. Terug naar de virtuele versie van de Grand Prix in Zandvoort. Waar we hopelijk in aanstaande september een echte Grand Prix hebben. Nu doen we het dus virtueel. Als we kijken naar de mannen, nou toch wat meer middenveld, achterveld noem ik het maar. Het is Mrozek die, ik zei wel, geen schade had. Nee. Maar als ik kijk, daar in het achterveld zien we hem uitkomen. Hans Ernst chicane. Denk ik eerlijk gezegd dat hij toch wel wat schade heeft. En dus kan hij het niet volgen. Hij zal deze race als een uitgebreide testsessie behandelen. Puntjes sprokkelen en dan proberen toe te slaan in de race nummer 2. Ja, even kijken naar de nummer 3, Cas Doort. Die zit op een seconde of 4 terwijl we met Cinsic meekijken. Want op zich is hij wel goed in het rijden. Dat gaat een mooie inhaalactie worden. Want hij zit nu in de versnellingsbak bij zijn voorganger Patel. En gaat daar de aanval inzetten. Dat zou toch wel mooi kunnen zijn. Ja, nu zou hij hem eigenlijk moeten kunnen laten staan. Maar dat lukt dan weer net niet. Dus is het inderdaad heel verstandig om positie te kiezen. En dan bij de volgende actie te gaan kijken of hij hem daarnaast kan zetten. Spannend duel hier in het achterveld. Nou precies, en je zag ook, hij gooide me wel redelijk laat naast. Maar je kon dus wel met 2 man daar doorheen. Dat is precies de reden waarom die kombocht daar is neergezet in de Hugenholtz. En je zag daar bijna in de praktijk dat het goed uit ging pakken. Feit is wel, Patel staat onder druk. De Brit door Cinsic gaat om de 7e positie in deze wedstrijd. Niet echt om de grootste knikkers, maar wel om belangrijke punten. En uiteindelijk ook om de centjes. Ja, hier gaan we dat nog een keertje zien in de herhaling. Hij zit erachter, zoekt zijn moment uit. En er is ook heel even van Patel een beetje onderstuur. Die wagen die breekt achteruit. En dat betekent dus dat meteen dat gat wat tussen die twee zat, tussen Cinsic en Patel weg is. En dan durft hij hem hier toch naast te zetten. Dat is wel mooi, want ja, die bovenste lijn kun je meer snelheid meenemen in de bocht als je eruit rijdt. En daar zagen we dat ook dat heel even niet lukte. Volgende poging afwachten. Ja, en die doet het ook goed. Hè. Kiss eigenlijk. De man die zonder team rijdt. Die rijdt niet echt bij een van die teams. Maar zit wel nu mooi op de 5e positie achter Wisniewski. Ja, en zo zie je, je zei het al Maurice heel terecht. Hij kan zich vandaag in de picture rijden om zich misschien toch voor een
e-sports team te plaatsen. Of dat een team denkt, nou kom maar eens eventjes bij ons rijden. Heeft volgens mij heel veel fans in Hongarije. Want hij is, als we het over de competitie hebben, driver of the day. De meest favoriete rijder staat volgens mij deze Kiss op leidende positie, laten we het zo noemen. En je kunt natuurlijk nog altijd stemmen op je favoriete rijder. Doe het dan via simformula.eu/competitions. En maak dan dus kans op een uniek object. Een gesigneerde pet van Weile Niki Lauda. Ja, de kans is dus groot dat misschien dat petje wel richting Hongarije gaat. Nou, Kiss die zal zich daar op dit moment niet al te veel druk over maken. Waar hij zich wel een beetje druk over maakt is even op dit moment tot Briljak daarachter zit. Want die is nu proberen de aanval te openen op diezelfde Daniel Kiss. Nou, het gaat dus groot genoeg. Ze komen uit hier richting het rechte stuk. Dan moet je korter in die versnellingsbak kunnen kruipen om daar een uitrempoging te wagen. Maar voorlopig is dat wat dat betreft tussen Czincik en voornamelijk Patel is dat veilig, is de afstand groot genoeg. Ja, we hebben het vaker gehad over de kruisbestuiving tussen de echte autosport en de virtuele autosport. Het simrace in dit geval. En daar is ook Briljak waar hij voor rijdt. is natuurlijk een mooi voorbeeld van. Want hij rijdt voor het team van de Williams Esports. Het team natuurlijk wat jarenlang heeft gereden in de Formule 1 nog steeds deelneemt. Maar afgelopen jaar natuurlijk de familie Williams die daar is uitgestapt. Laten we hopen dat de naam Williams in ieder geval nog even blijft. Maar dat geeft ook wel weer aan dat de afgelopen jaren de kruisbestuiving tussen de echte autosport en het virtuele spelletje wat we hier allemaal doen, dat steeds meer naar elkaar toe verweven wordt. Dat is een klein foutje van Daniel Kiss. En dus moet Briljak misschien zich klaarmaken om in de slipstream te duiken. Dat kan nog wel eventjes hectisch worden bij het aanremmen van de Tarzanbocht zo dadelijk. Ja, hij kruipt nu in ieder geval wat korter bij. Zit bijna in de versnellingsbak van Kiss. Moet dan de juiste snelheid hebben. Moet hij mee kunnen pakken uit die kombocht. Maar dan is het toch wel lastig om hier in te halen zoals we dat ook al gaven. Je moet je moment afwachten. En je moet natuurlijk ook een beetje op de limiet rijden. Tot nu toe in ieder geval wat dat betreft weinig coureurs die eraf zijn gegaan. Behalve in die beginfase. Dat betekent dus dat de mensen die hier vandaag aan meedoen, de coureurs, toch wel geconcentreerd aan het rijden zijn. Rijden we weer mee met Czincik. Voor ons rijdt Patel. Het is eigenlijk een treintje wat daar ontstaan is achter Wisniewski. Wisniewski die zich als vijfde had gekwalificeerd. Uiteindelijk dus nu één plek naar voren is gedoken. Kasdorp die nog altijd als enige Nederlander keurig zich in de top 3 manifesteert. Maar dit is wel een aardig treintje wat daar aan het ontstaan is. We zijn net over het halverwegepunt in deze race. We rijden met een relatief zachte bandencompound, heb ik begrepen. Die zou het makkelijk 20 en ook 30 minuten zo dadelijk vol moeten houden. Maar ja, als die banden toch wat oververhit raken of iets dergelijks, ja, dan kan het nog een lastig verhaal worden. En zo zie je inderdaad dat het, ik zei tegen achter Wisniewski, maar het is eigenlijk een treintje wat ontstaan is achter Kiss. Ja. En zo kan het toch erg hectisch worden de komende minuten. En voorlopig Jajowski aan de leiding met een ruim gat richting Capet. En daarachter eigenlijk met hetzelfde gat, ongeveer zo'n 4 seconden, zien we Kasdorp op de derde plek. En dat is op zich wel een prima plaats, een prima uitgangspunt als we al een beetje vooruitkijken naar de race straks. Want dat zou namelijk betekenen dat Kasdorp straks als eerste mag gaan starten. Maar dat is allemaal straks prachtig. Hier het uitkomen van de Arie Luijendijk-bocht. Hier op het rechte eind ongeveer een 300 kilometer op de teller hebben we daar staan. En dan is het juiste rempunt pakken. Alleen als je daar het rempunt mist, dan is er daar nog een escape. Er loopt nog een asfaltweggetje bovenin en dat mag je dan gebruiken. Alleen dan verlies je zoveel tijd en zoveel plaatsen dat je eigenlijk die goede positie dan op dat moment vergeven hebt. Bij de leider zijn we Jajowski. Hij is de raceleider. Niemand voor zich, maar ook in ieder geval niemand achter zich waar hij zich druk over hoeft te maken. Wat dat betreft kan hij misschien iets wat rustiger aandoen. Hoeft niet zoveel risico's te nemen als de mannen die daar achteraan rijden. Hier zien we nog steeds dat duel in het achterveld tussen Briljak en Kiss. Die moet natuurlijk opletten dat daar van achteruit niks zit. Want op het moment dat hij een foutje maakt, zou die zomaar Kiss 2-3 posities kunnen verliezen. Want de andere mannen, onder andere zoals Briljak en Patel, zitten natuurlijk op het vinkertouw bij de man die zonder contract bij een groot team rijdt. En we zagen het heel even. We zien toch wel dat de auto's een heel klein beetje tractieprobleem krijgen. Ja, misschien toch een beetje oververhitting of proberen gewoon de limiet op te zoeken natuurlijk. Want ja, ze weten nu al menig rondje van dit werkt niet. Ik moet iets anders doen. Misschien nog meer risico nemen. En gaan we dat hier misschien zien. Aan boord bij Czincik. Maar ja, hij heeft geen topsnelheid. Kijk, maar je ziet deze Patel aan de horizon verdwijnen. En dat wordt dus een lastig verhaal. Sterker nog, ik denk dat we eerder moeten kijken naar Patel. Die misschien kan proberen bij Briljak. Die een klein overstuurmomentje kende bij het insturen van de Hans Ernst chicane. En hier Daniel Kiss. Ja, zijn spiegels zitten gevuld met allemaal McLaren's. Maar ondertussen heeft hij nog altijd die vijfde plaats in handen. Goede punten ook voor het klassement. En als het aan hem ligt, blijft hij lekker die vijfde plek vasthouden.
Maar ik kan me niet voorstellen dat we de komende 7 minuten, dat er niet één rijder is die toch nog eventjes probeert. Want ze zitten echt op het scherp van de snede. Belangrijke punten moeten gehaald worden. Maar ja, je moet niet zorgen dat je zo dadelijk huilend aan de andere kant van de virtuele vangrail staat. Nee, Kiss is wat dat betreft wel geroutineerd. Leeftijd van 30 jaar. Dat zou mogelijk ook wat kunnen zijn dat hij misschien nog een team gevonden heeft. Want de e-sport teams zoeken toch wel vaak naar die jonge talentvolle rijders. Sommige e-sport teams hebben ze alweer een junior team waar je in eigenlijk wordt klaargestoomd voor het grote werk. Zoals hier in de Formule 1 wagens. Heel veel rijders die vandaag hier meedoen hebben ook meegedaan afgelopen jaar aan de Le Mans race. En dat was toen een hele interessante race. Want in die Le Mans race zagen we rijders uit de e-sport. Maar we zagen ook rijders uit bijvoorbeeld de Formule 1 zoals Max Verstappen. Absoluut, ook daar weer kruisbestuivingen. Het doet wel een beetje pijn om te horen dat als je 30 bent, dat je dan al oud bent, kennelijk. Maar goed, oké, vooruit. Nee, maar het is natuurlijk een hele jonge doelgroep ook, hè, die je hiermee kunt aanspreken. Geweldig ook. Maar ik moet zeggen, als je kijkt naar het deelnemersveld, er is er geen eentje onder de 20. Dus het is, wat dat betreft zijn het allemaal echt ervaren simraces. En dat is ook de boodschap die ik wil meegeven. Mocht je kijken en denken, hey, dit wil ik ook doen. Dat kan natuurlijk, hè. Dat is het mooie van simracen. Ja. Ik denk met een totale investering van €2500 ben je gewoon klaar. Heb je een PC, heb je een stuurwiel, heb je pedalen. En dan kun je gewoon deelnemen en veel meters maken. En wie weet zien we je volgend jaar dan bij Sim Formula 2022 met een nog grotere prijzenpot. Gaat helemaal goed komen. Maar dan moet je wel heel veel trainingsuren maken. Want laten we eerlijk zijn, de mannen die we hier op het veld zien staan. Waarbij we, dat wordt een interessante actie. Patel verslikt zich daar heel even. Tsinzik kan ernaast duwen. Maar uiteindelijk is het dan toch weer genoeg snelheid die Mohamed Patel daar kan oppakken. Maar nu heeft hij toch wel een probleem. Want Tsinzik zit er toch wel heel kort bij. Alhoewel hij natuurlijk die race pace van Patel dan toch net niet kan meepakken. Ja, en zo zie je door al het gehannes dat Brodsek ook gewoon dichterbij lijkt te komen bij Tsinzik. Kan hij misschien toch nog naar een 8e positie en dus nog wat extra punten verzamelen. Patel kunnen we in ieder geval wegstrepen. Die heeft een ruime achterstand ten opzichte van Briljak. En dus denk ik dat Briljak en hij is er voorbij. Oh, Kiss is kapot. Ja, de Hongaar. We zagen vuur en rook aan de achterkant van de auto. Ja, dat is natuurlijk wel heel erg pijnlijk. En hier zien we dat moet frustrerend zijn dat de auto het in één keer begeeft. Hij zal zelf wel in de gaten hebben wat het probleem is. Maar ja, dat betekent dus ook dat hij misschien wel te ver op de limiet is gereden. Hier gaan we dat moment nog een keertje zien. Hij heeft wat overstuur, vliegt naar buiten. Dan komt hij tik er tegenaan. Die kan Patel nog heel goed oppakken. Dit was de herhaling met Patel trouwens. Ja. Het was Kiss die denk ik gewoon zijn auto te snel heeft teruggeschakeld. En ook een virtuele Ford V8 kan het dus aangaan. En dus hebben we 1 uitvaller, Kiss. En dat is jammer, want hij had een goede wedstrijd gereden. Tot op dat moment op de 5e plaats. Maar zal dus geen punten scoren in deze eerste van 2 wedstrijden vandaag. We lopen nog 8 auto's in de baan. Waarbij Jajowski nog altijd onbetwiste leider is. Capet, de winnaar van vorig jaar, zit dan op het vinkentouw. Hoewel het vinkentouw 5 seconden is toch wel eigenlijk bijna een eeuwigheid in zo'n Formule 1 wedstrijd. Zeker als je ziet dat we nog 4. En dan gaat er weer een autostuk. Nee. Het is Wisniewski die kapot gaat. Starten vanaf de 5e positie is volgens mij naar de 3e plek opgeschoven. Hier ging het een ronde geleden mis met Daniel Kiss. Inderdaad bij het terugschakelen, bij het aanremmen van de Tarzanbocht. Dan zie je dat ze vaak lekker op de motor willen afremmen. Een beetje technisch verhaal, maar lekker terugschakelen. Dan ga je over de toerenbegrenzer heen. Doe je dat te vaak, dan zegt die V8 op een gegeven moment ook maar van nou, ik ben niet meer thuis, doe het lekker zelf. En zo is het klaar voor zowel Kiss als Wisniewski. En zo hebben we er nog maar 7. Ja, ongelooflijk hè. Toch nog veel spektakel. En dan zien we dan dat mensen denken dat het computerracen dat het niks met mechanische sport te maken heeft. Maar dat heeft het zeker. Want ook hier moet je natuurlijk goed opletten dat je het materiaal goed gebruikt. En niet inderdaad zoals jij zegt te snel terugschakelen, opschakelen. Dat gaat automatisch. Op het moment dat je een bepaald toerental hebt, tikt die wagen dat automatisch door. En ja, bij terugschakelen, dat is natuurlijk het gevoel wat je moet hebben in zo'n Formule 1 auto. Ook bij de Formule 1 auto uit 1993. Hier zien we het moment nog een keertje gebeuren. Heeft het zelf heel snel in de gaten bij het uitkomen van de Arie Luijendijkbocht. En het mooie is, hij kan natuurlijk wel automatisch de pits opzoeken. Maar goed, dat hoeft in dit geval niet. Hij kan Kasdorp, er gebeurt iets met Kasdorp. Nee. Yuri Kasdorp, ook voor hem rook uit de McLaren. Ja. En dan hebben we er dus 3. En dan kan ik me echt goed voorstellen. Gele vlag situatie in sector 3. Dat zullen ze ook nog even uitkijken. Want daar rijdt ongetwijfeld nog die auto van Kasdorp. Ja, hij staat inmiddels in de pits. Maar voor hem is het ook klaar waarschijnlijk. En Jajowski die zal nu waarschijnlijk ook denken. Hé, verrek, wat gebeurt hier allemaal? Ik zou, als ik Jajowski was,
Rustig opschakelen, rustig terug, lekker op de cruise control. Je hebt 7 seconden voorsprong, er zijn nog 2 minuten te gaan. Dus eigenlijk nog 2. Oh, jeetje, die Czincik die neemt al heel veel risico trouwens. Ik denk dat er in Europa nu een aantal rijders, in ieder geval 6 stuks, met het zweet in de handjes zitten. Ja. Misschien ook het zweet op het voorhoofd. Want ja, het zou je toch maar gebeuren dat in die laatste minuten van deze Grand Prix de auto stuk gaat. Even wat probleempjes voor Czincik met Mrozek. Die hebben van de plaats gewisseld. En zijn nog steeds in het gevecht om die plek terug te pakken. Wordt achterlangs gekruist. Ja, dat deed hij mooi, hè. Dat was net op het juiste moment dat hij het gat dichtgooide. Nou, en Mrozek, dat is dus die man die in de openingsfase achterstevoren ging. Helemaal achteraan, had een seconde of 6 achterstand. Heeft het gat langzamerhand gedicht. Ziet 1 auto wegvallen, ziet 2 auto's wegvallen, ziet 3 auto's voor hem wegvallen. En zo rij je toch gewoon op plaats 5. En dat terwijl we in de absolute slotfase zitten van deze eerste van 2 wedstrijden. Dus dat is het ook, hè. Je kunt problemen hebben in die openingsfase, maar blijf rustig. Blijf je rondjes rijden en geef vooral nooit op. En dan kun je zomaar toch plaats 5 pakken. Die gaan we dan ook een keertje zien in de herhaling bij Kasdorp. Ja, toch een vreemde plek, hè? Hetzelfde punt als Wisniewski. Je zou zeggen op het moment dat je opschakelt. Ja. Op het moment, niet bij het terugschakelen. Nee. Maar goed, dat kan natuurlijk al eerder gebeurd zijn. Maar bij het opschakelen is er dan geen power meer. En dan denk je op dat moment een seconde of 2, wat is er aan de hand? En dan heb je het heel duidelijk in de gaten. We zien dat Jajowski iets rustiger aandoet. Waar hij zo straks een voorsprong had van zo'n 7, 8 seconden. Heeft hij er nu op dit moment nog een 6 seconden voorsprong op Capet. Capet, die we eigenlijk niet veel hebben gezien. Maar toch een hele stabiele race rijdt. Absoluut. En Jajowski is natuurlijk echt een van de internationale toppers. Veelvoudig kampioen geweest. Voornamelijk in de GT-auto's. Maar hij kan met elke auto rap onderweg. Nu dus ook met een McLaren van een kleine 30 jaar oud. En hij lijkt vrij gemakkelijk naar de overwinning te gaan. Want hij gaat zo dadelijk de laatste ronde in. Deze mannen ook. Hier is het nog niet helemaal beslecht natuurlijk. Met Patel, Mrozek en Czincik die misschien weer die 5e plek wil terugpakken. Dat gebeurt allemaal hierachter. Hier zijn we aan boord bij Czincik. Ja. De 21-jarige Hongaar. Zit wat dat betreft in een prima positie. Heeft 2 mannen voor zich waarvan hij weet dat ze terug. Gaat hij dit halen? Gaat hij dit halen? Ja. Nee. Dan zie je dus toch dat Mrozek net boven die witte lijn blijft. En dan eigenlijk een beetje de ideale lijn te pakken heeft. En dan iets meer snelheid kan meenemen bij het uitgaan van de bocht. Maar het duel is nog niet gestreden, hoor. Dus Czincik die nog steeds daar in de versnellingsbak van Mrozek zit. En probeert daar korter bij te komen. En degene die een beetje lacht is natuurlijk Patel. Want die denkt, ja, er zitten er 2 achter mij te vechten. Dat betekent dus dat ik dadelijk rustig naar de finish kan rijden. Onder rustig moeten we natuurlijk een beetje relatief zien. Want hij rijdt op dit moment op de 4e plek. En Czincik kan natuurlijk alle risico nemen, want hij staat op dit moment achteraan. Maar we moeten rechts kijken, daar is het Eran Jajowski weinig in beeld geweest. En dat is meestal een goed teken. Jajowski wint race nummer 1 van de dag. En dus maximale punten. Goede zaken gedaan, vanaf de pole position rustig weg kunnen rijden. Goed, dan kijken we naar de mannen wat meer erachterin. Bruljak eindigt uiteindelijk als 3e. Veel uitvallers dan toch had. Patel eindigt uiteindelijk als 4e voor Mrozek. En Czincik eindigt uiteindelijk als 6e en als laatste. Want we hebben dus 1 man die niet gestart is. 3 man die uiteindelijk de wedstrijd niet konden finishen. En Risto Capet als regerend kampioen van Sim Formula. Ook gewoon in race 1. Goed onderweg. Niet veel gezien wat je al zei, Maurice. Ja. Maar gewoon een keurige 2e plaats voor hem. En dat betekent dat de coureurs heel even de tijd hebben om mogelijk wat te drinken. En even uit te rusten. Want zo straks dadelijk gaan we weer kijken naar de volgende race. 30 minuten. Deze was 20 minuten lang. En dan is het weer de race met 30 minuten. Waarbij de eerste 5 van de kwalificatie in de omgekeerde volgorde gaan starten. En dan zien we dus straks de Limburger Kasdorp op kop. Bas. Een spannende race, denk ik wel, dat op dit moment er zeker was wat we hebben gezien. Het eerste stukje, hier zien we nog een keer de officiële uitslag met de verschillen. Nee. Dat is de kwalificatie-uitslag die we hier zien. Dan weten we dus wel zo dadelijk hoe dat Juri Kasdorp vanaf de eerste startrij zal mogen komen. Maar uiteindelijk dus vanaf die 4e startplaats Kasdorp uiteindelijk dus niet rijdend over de streep gekomen. Maar daarin was hij dus niet de enige. Ook Kis was de eerste die uitviel. En Wisniewski hebben ook weg moeten strepen. Allemaal met motorproblemen. Dus, maar die Wisniewski die staat eigenlijk wel op pole position. Absoluut. Dus hij kan uit op eerherstel. Dit is wel het eindlijstje.
Ja, Jovski die dus de race wint. 17 ronden hebben ze in totaal kunnen rijden. Capet, de winnaar van vorig jaar, ja, doet het dan toch weer ook weer goed. En is nog steeds in een kanshebbende positie om ook vandaag hier te winnen. Briljak op de derde plaats. Patel, Mrutschek, Tsintsik, Kasdorp, Wisninski en Kis. Dat zijn de mannen, de laatste 3, die een DNF achter de auto hebben staan. Did not finish. Ja, Bas, ik denk dat we in ieder geval een spannende eerste race gezien hebben. Ja, absoluut waar. Ik had gedacht, je zou starten met 10 en uiteindelijk finishen er 6. Eén man had ook nog technische problemen, internetproblemen wel te verstaan. Even we gaan nog over verder praten. Om te beginnen is Sam Kale aangeschoven in plaats van Andy Maas. Sam Kale is onze specialist autosport bij L1. Sam, zullen we beginnen eigenlijk met de start op die Maas bij? Ja, laten we maar bij het begin beginnen, want toen zag het er voor Juri Kasdorp best aardig uit. Ja. We zagen bij die start dat de wielspin inderdaad een dingetje was, wat jullie al aankondigden. Maar hij kwam goed van zijn plek af en je denkt van, dan kan hij naar plek 3, dat gebeurt dan ook. We zien hier die start. Kasdorp kwam vanaf de 4e plek en dan zet hij hem hier aan de binnenkant, allemaal prima. Je ziet dat nog vanuit een andere hoek. En dan vervolgens komt eigenlijk het moment dat het veld eigenlijk al heel vroeg breekt, in de 3e bocht al. En dan is het goed dat je dan net aan de goede kant van de streep zit op dat moment. Ja, helaas moet het achteraf niet baten. Hier ging het mis in bochtje nummer 3, bochtje nummer 4. En ja, als je dan dwars staat, dan komt het moeilijk langs natuurlijk. Ja. Rudy, als er zo'n crash gebeurt, betekent dat dan niet automatisch dat je uit de wedstrijd bent? Of ligt het aan de schade? Hoe werkt dat? Nee, dat ligt in dit geval aan de schade. Kijk, afvekken, je hebt ophangingschade, vleugels en dat soort dingen. En de tikkie die je hier ziet gebeuren, die hebben ook echt wel wat gedaan. Maar niet genoeg dat het zeg maar catastrofaal is en terug naar de pits. Maar moet je daar als rijder dan wel rekening mee houden met hoe je je gedraagt op het circuit? Ja, indirect wel, want de auto gaat er wel langzamer van. Maar gaan er dan ergens lampjes branden of zo? Of hoe krijg je hoe weet je dat? In de auto geen lampjes, maar als rijder thuis heb je een soort overlay in de hoek van je scherm met een plattegrondje van je auto en daar zie je dan wat er beschadigd is. Ja. Hoe vond je de race? Up en down. Kijk, het is natuurlijk een beetje een mineur voor een aantal van de heren dat ze met motorproblemen uitvallen. Je zag verschillende downforce levels, inhalen is moeilijk. Dus ik kijk meer uit naar de volgende race. Als we nu zien dat Eran bijvoorbeeld reed vrij makkelijk weg nu. Van kan hij vanaf plek 5 door het veld heen komen? Ja, Jovski bedoel je? Ja. Want dat valt wel op, hè, dat de verschillen zijn toch best wel groot eigenlijk. Als je ziet tussen nummer 1 en 2 waren er ongeveer 7 seconden uiteindelijk. Ja, als iemand vanaf Pool kan vertrekken en goed wegkomt, dan is hij gewoon weg. Je kunt hem moeilijk volgen en hij heeft gewoon een hoger tempo. Hij heeft gewoon goed voor elkaar. Alleen, nu gaat het inderdaad heel erg spannend worden in die tweede race. Heeft hij genoeg overspeed? Hè? Dat die 7 seconden wat hij heeft gewonnen, heeft hij per ronde steeds iets van die afstand opgebouwd. Maar dat verschil in rondetijd, gaat dat genoeg zijn om ook echt te kunnen aanvallen en echt een inhaalactie te kunnen plegen? Of gaat hij een beetje blijven hangen op die 5e plaats? En daardoor wordt die tweede race denk ik nog wel de leukste van de 2. Ja, vrij snel achter elkaar Kis, Niewicki en Kasdorp die vliegen eruit met schade. Wat gebeurde daar met Kasdorp? Ja, het lijkt er ook met het schakelen te maken te hebben, van hoe agressief je dan met die auto omgaat. Het materiaal is een essentieel onderdeel, ook in de virtuele sport. En zo zie je dat van de ene kant alles zomaar kan wegvliegen. En de keerzijde is ook dat het voor de volgende race ook weer voor iedereen kansen geeft natuurlijk. Want iedereen kan op ieder moment van de wedstrijd natuurlijk op dat moment een loodje leggen. Virtueel althans, niet letterlijk gelukkig. Dus in dat opzicht zijn er natuurlijk wel nog genoeg punten te pakken. En is het nou per definitie zo dat hij dan bij de volgende race zo meteen dat Kasdorp daar weer staat met een auto die het doet zoals het moet? Alsof die weer helemaal gerepareerd is? Nee, die is vers. Die is 100% vers. Alleen de komende race is natuurlijk 10 minuten langer. Dus dat hele motorverhaal is wel iets wat de heren in hun achterhoofd moeten houden. Maar wat gebeurt er dan precies? Wat hebben ze dan verkeerd gedaan? Nou goed, het is een beetje koffiedik kijken, maar laten we ervan uitgaan dat het met het terugschakelen te maken heeft. Een auto heeft gewoon een limiet wat hij kan hebben als toeren. In Factor 2 kun je daar op het moment iets overheen gaan door wat agressief terug te schakelen. Dat heeft het voordeel dat er iets meer motorrem komt. Alleen dat heeft dus als keerzijde dat het aan de motor snoept en op een bepaald moment ploft hij dan. Ja, het is echt een vak apart. En hoe dat dan nou precies is, onze Kim Langslag die is op bezoek geweest bij Andy Maassen, de organisator van deze wedstrijd. En die heeft nou natuurlijk ook zo'n simulator in de kelder staan.
Maassen weet als geen ander hoe het is om Formule 1 te rijden. We gaan naar de simulatorruimte. Hij is expert op het gebied van software ontwikkelen om het gevoel van de Formule 1 in je eigen huiskamer te krijgen. We gebruiken inderdaad een stuur wat eigenlijk ook in de racewereld wordt gebruikt. In ieder geval, wat je wel eens vaker bij Formule 1 ziet, zie je ook dat ze constant op stuur bezig zijn. En die kan ik ook eens een rondje rijden. Vol gas, hè? Even de mistlamp aan. Alarmlichten. Ja, ruitenwissers. Ik wou even... Oh god. Ja, oké, go. Nou jongens, dit is dus simrace. Ik werd even ingehaald. Het bijzondere is natuurlijk dat iedereen dit gewoon thuis kan doen, zelfs ik. Het is wel even goed oefenen. Maar het staat natuurlijk in geen vergelijking met die topsporters die we vandaag meedoen. Maar toch, het is wel ontzettend leuk om te doen. Maassen organiseert met zijn team veel virtuele wedstrijden. Maar in mei een hele speciale race met elektrische raceauto's op het stratencircuit van Maastricht. Daar staat de virtuele wereldtop staan aan start. Maar het mooie aan dat programma is dat er ook inderdaad echte racers hier aan meedoen. En dan praten we bijvoorbeeld over Romain Grosjean, die gelukkig herstellende is. Maar ook bijvoorbeeld Bijtske Visser. Dat is een wereldprimeur. Het is heel uniek inderdaad dat dit gebeurt. Grindbak, oh. Nou ja, in ieder geval. Oh. Het is wel nog even flink oefenen. Ja, les 1, Rudy. Niet zo, maar zo, hè? Ja, handjes aan het stuur houden. 2:10 of 2:15, hoe je het wil noemen qua positie. En vasthouden. Ja, ik heb wel eens met coaching met rijders op het circuit gezegd die inderdaad hun hand proberen over te pakken. Dat we ze gewoon, als je het niet doet, gewoon met duct tape vastzetten. Want op een circuit, je hebt niet meer nodig dan deze stuuruitslag. Je komt nooit verder dan dit, dus je hoeft nooit je stuur over te pakken. Ja. We gaan race 2 in, hè, dus die reverse grid. De nummers 1 en 5 die gaan wisselen. Wat moet Jury nou eigenlijk, wat moet zijn strijdplan worden? Winnen. Ja, sorry, na de uitval van net is er maar één kans. Dat is winnen en snelste ronde. En hopen dat er wat trambeland achter hem is. Ja. Ik denk om het echt te winnen dat hij inderdaad deze wedstrijd moet winnen. Iets meer punten kan verdienen. Ten opzichte van de eerste wedstrijd hopen inderdaad dat zijn teamgenoten iets terugvallen met een crash of technische problemen. Want anders is de algemene overwinning met het puntentotaal van de 2 wedstrijden en de kwalificatie gaat hij niet redden anders. Ja, maar denk je dat de rijders nu eigenlijk toch wat voorzichtiger gaan zijn en dat er zoveel rijders al uit zijn gevallen? Ja en nee, want het blijkt dus ook een slijtageslag te zijn. Hè. Je begint met 10, uiteindelijk 9, blijven er 6 over. En tegelijkertijd moet je nu wel, hè. Je kunt er niet meer wachten. Dus er zal ook wel iets meer risico ingelegd moeten worden. Zeker omdat we gezien hebben dat het inhalen ontzettend lastig is natuurlijk in het middengedeelte. Zie je ook waarom in de Formule 1 die DRS-zones er liggen natuurlijk, hè, want dat wordt anders lastig. Ja. Dus misschien tot in het begin wel juist wat risico erin gelegd moet worden. Ik wil dat deze pet nog altijd hier staat en die kan voor jou. Je moet even naar onze website gaan, simformula.eu/competitions. Dat is natuurlijk de pet van Niki Lauda met handtekening van deze held. Geef even aan welke rijder jouw favoriet is. Je kunt dat niet fout doen. En als je meedoet, doe je ook mee voor deze pet. En na het einde van de uitzending vermelden we wie dan gewonnen heeft. Dus, lang verhaal kort. Jury die moet echt vol gas gaan geven. En Jajowski die moet eigenlijk gewoon autocruise of gewoon in de wedstrijd blijven. Ja, maar goed, aan de andere kant vanaf plek 5. Ik heb de puntentelling zo niet in het hoofd, maar het kan ook zomaar zijn dat plek 5 niet genoeg is. En Risto Kappert staat 1 plek voor hem, die werd net tweede. Dus er zit overal nog het strijdelement. Ik denk dat de basis, de heren moeten naar voren. Alleen vanuit Risto en Erans positie met iets minder risico dan bij wijze van spreken Jury. Ja. Okay. Ja, het kan zomaar zijn dat Kappert, als die net bij de start 1 of 2 plaatjes weet te pakken en Jajowski blijft een beetje hangen, dat hij zeg maar virtueel dan aan de leiding ligt van het einduitslag. Dus het gaat nog heel spannend worden. We gaan het zeker. We gaan ook meteen weer door naar de wedstrijd. We gaan naar Maurice Jesse en René Hoogterp voor het commentaar van race 2, de laatste race. Ja. Veel plezier. Dankjewel Bas. Ja, het gaat spannend worden hoor. Want de puntentelling in de eerste race is anders dan de puntentelling die we dadelijk in de tweede race kunnen krijgen. Want bij de eerste race kreeg bijvoorbeeld de winnaar 20 punten. Maar in de tweede race, die 30 minuten duurt, René, daar zijn meer punten te verdienen.
Nou, en dat is precies wat Rudy ook al zei. Je kunt nu wel op safe gaan spelen, omdat je denkt, nou, ik heb die eerste race gewonnen. Pole position gaf natuurlijk ook nog 3 bonuspunten. En zo staat Jajovski nu na 1 race met 24 punten aan de leiding. Hij heeft 4 punten voorsprong op Risto Capet. Ja, natuurlijk, Juri Kasdorp heeft dus wel punten uiteindelijk gekregen, ondanks het feit dat hij is uitgevallen. Dat scheelt wel weer. Staat daarmee 7e met 8 puntjes. Hij moet gewoon vol in de aanval gaan. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe dat gaat uitpakken. Maar we gaan het proberen. Gedurende de race proberen we wel een beetje bij te houden hoe het gaat zijn. Waarschijnlijk fout. En dan krijgen we zo dadelijk wel de echte lijst zoals het wel klopt. Ja, onze Limburgse hoop is een beetje gericht op Kasdorp. Ja. Die zal ongetwijfeld getergd zijn. En dan weten we dat het beste in hem boven komt. Absoluut. Maar dat kan ook meteen in tranen eindigen in die eerste bocht. Want ja, hij zal natuurlijk vanaf die eerste startrij komen. Nogmaals, de top 5 van de kwalificatie is dus is omgedraaid. Dus het maakt niet uit dat Kasdorp uitviel in race 1. Hij zal vanaf de tweede plaats moeten komen. Dus ben benieuwd. We zullen zo gaan zien. Jajovski is de man die eigenlijk de meeste zenuwen misschien heeft. Want die moet natuurlijk proberen naar voren te komen. En ja, die moet echt op safe rijden. Dus staat wat dat betreft in een hele goede positie op dit moment. Maar ja, niks is zeker hè, in het simracing. Dat zagen we zojuist al. Nou precies. En hij heeft net 20 minuten lekker alleen aan de kop weggegaan. En je hebt dan ook nog iets te maken met vuile lucht, zoals dat zo mooi heet. Het is heel erg lastig om een auto te volgen. Jajovski heeft dat in de eerste race compleet niet meegemaakt. Dus we moeten ook nog afwachten hoe die auto van hem, de afstelling, hoe die rijdt in het verkeer. Want hij zal zich naar voren moeten knokken. Hij zit sowieso in het middenveld, dus heel leuk. Ja, goed. Ja, Bas, dadelijk zo meteen natuurlijk volop spanning in die race. Ja, en wij, ja, laten we hopen dat we Kasdorp in ieder geval voorin gaan zien. Zo is het. Hij is er in ieder geval keihard voor getraind. Dat zagen we in die reportage al eerder vandaag. Die zit uren per dag zit die jongen te trainen. Ik kan me voorstellen, ik weet niet hoe het bij jouw moeder was toen jij uren per dag, maar ik denk dat ze daar niet zo blij mee zijn. Nee, dat heeft bij mij best wel wat strijd opgeleverd thuis. Ik denk dat de gemiddelde ouders denken toch focus op je school. En de gemiddelde buitenspelen zijn ook de beginnende simracer tussen de 15 en 20 jaar, die denkt dat schoolwerk, dat komt wel. Die race is belangrijker. Ja. Nou, bij mij heeft het positief uitbetaald. Er zullen ook mensen de andere kant van het verhaal gezien hebben, maar ja, het hoort erbij. Ja. Ja, want dat is wel een beetje wat je vaak hoort. Hè. Kijk, waar wij vandaag naar kijken, dat is de crème van Europa. Dat zijn de beste en die hebben het dan ook wel gehaald, als het ware. Die verdienen er een brood mee. Maar er zijn ook mensen die dat niet halen en die dus eigenlijk gewoon uren per dag binnen zitten. Ja. Kan ook leuk zijn, hè? Maar ja, het is toch leuk als je er ook geld mee kunt verdienen natuurlijk. Ja. Natuurlijk, het is te doen om een setje aan te schaffen, we hoorden het Andy al zeggen. Ja. Maar als je dan zover kunt komen, ja, ik vind het ook wel mooi om te zien dat dit ook echt Europa breed, dat je ook deelnemers ziet aan de kampioenschap. Geef ook wel aan dat het echt topsport is en dat je toch wel stevige concurrentie hebt uit het hele continent eigenlijk in dat opzicht. Ja, precies. De crème de la crème. Het is sowieso wel bizar eigenlijk als je bedenkt, toen ik vroeger met mijn Super Nintendo aan het spelen was, in die tijd dacht je nooit eraan dat je professioneel je geld kon verdienen met gamen. Want zo is het wel natuurlijk begonnen. Maar intussen is dat zover. Zeker bij shooter games. Ja, er zijn hele teams. Er zijn gewoon stadions vol met honderdduizenden toeschouwers die naar wedstrijden komen kijken van echt games. Ja. En dat zie je nu ook in die simrace wereld. Met inderdaad ook nog de overstap, zoals Rudy het zo mooi heeft kunnen doen. Ook nog de overstap weer opnieuw kunnen maken naar de echte autosport. Ja, er zijn dus die jongens die verdienen daar hun geld mee. En je hebt ook commentatoren die er hun geld mee verdienen sinds vandaag. Maurice. Ja, dankjewel. Ja, in heel Europa, althans verdeeld over heel Europa, zitten ze allemaal klaar. 9 rijders die allemaal hopen om deze tweede wedstrijd 30 minuten lang van deze Grand Prix winnen te kunnen afsluiten. Of om in ieder geval genoeg punten bij elkaar te sprokkelen om zo dadelijk als eindwinnaar uit te komen. Ja, iets langer. Dus dat betekent dus iets rustiger aanrijden. Want ja, rustig in ieder geval voor betreft de motor. Absoluut, ja. En wat net ook al heel terecht werd gezegd, als jij zo op de limiet zit, sowieso qua rijden, maar ook qua afstelling van die auto. En je komt er dus nu achter in race 1 van, verdorie, mijn auto die houdt het dus niet 20 minuten vol, maar 16, 17, in ieder geval te weinig. Ja. Dan moet je echt nog wat aanpassen voor die tweede race. Dus ja, er zullen best wel wat mannen zijn die denken, gaat mijn auto het wel volhouden de komende race. Zeg je ook iets over het circuit, over Zandvoort, wat dan dus toch wel heel erg veel vergt van deze motoren, van deze versnellingsbakken? Nou, het zou kunnen, maar het is vooral de poppetjes zelf die het uiterste vragen van het materiaal. Dus, Goed, hier zien we de startopstelling. Ja, een andere startopstelling dan zo straks.
Klopt, de top 5 is dus omgedraaid vanuit de kwalificatieuitslag. En dat betekent dat Wisniewski in race 1 vanaf plaats 5 mocht vertrekken. Nu dus vanaf pole position. Juri Kasdorp op de tweede positie. Dan is het Briljak en Capet op de tweede startrij. En dan Jajovski, de grote winnaar, zal dus vanaf plaats 5 moeten komen. Ja, die zal dus een hele andere tactiek moeten hebben tijdens de race dan wat hij nu heeft gehad. Heeft toch op zoek wel wat snelle mannen achter zich zitten. Mannen die zo strakjes in een treintje zaten, veel gevechten hebben gehad. Dus eigenlijk precies wel een beetje weten waar de rempunten zijn. En hier zien we degene die als laatste mag gaan starten. Marcel Zinčík, die start als 9e. Heeft wat dat betreft niks te verliezen en alleen maar alles te winnen. Dat is soms ook wel lekker hoor, om zo een race in te gaan. En hetzelfde geldt ook voor Juri Kasdorp, die natuurlijk van tevoren had gedacht, en we hoorden het ook in het itempje voorafgaand, van ja, ik wil voor die overwinning gaan. Ja. Maar het is niet alleen een overwinning, het is dus een puntenklassement. Nou, race 1 kun je eigenlijk in het putje gooien. Volgens mij staat hij dus nu 7 in het kampioenschap. Hij kan dus vol in de aanval, heeft niks te verliezen. Dus het kan leuk worden bij het aanremmen van de Tarzanbocht zo dadelijk. De opwarmronde hebben we gehad. Daar gaan ze weer allemaal stilstaan, allemaal op de juiste positie. Deze mannen weten precies waar ze moeten gaan staan, want die doen eigenlijk het hele jaar niks anders. En dan is het natuurlijk spannend tot de lichten wederom gaan branden. De 5 lampen moeten op rood gaan en op het moment dat ze uitgaan kunnen we gaan starten. Wij zien de lampen niet, maar we horen wel de toeter. En dat betekent dus dat ze nu weg zijn voor 30 minuten racen op het circuit van Zandvoort. Een niet al te lekkere start van Juri Kasdorp. Het is wel een goede start van Wisniewski geweest. Kasdorp meteen in de aanval aan de binnenkant. Probeert het wel eventjes, maar het is Briljak die de buitenkant neemt. In het wit-blauw. Weinig positieverwisselingen. Wel wat meer in het middenveld. Dit is aan boord bij Jajovski, de grote winnaar dus van de race nummer 1. Zit nog steeds aan de buitenzijde. Ja, die deur die wordt keihard tegengesmeten door Briljak, maar komt er wel voorbij. En zo Jajovski naar de 4e positie. Kasdorp nog altijd op P2. Dat betekent dat ze allemaal goed weg zijn gekomen. Vooral die eerste ronde is natuurlijk een beetje aftasten wie er voor zit, welke rijder er zit. En natuurlijk kijken waar de mogelijkheden zijn. Voorlopig zit alles nog achter elkaar in het treintje waarin we zien dat in ieder geval Jajovski toch een heel klein beetje afstand moet laten. Maar aan de andere kant, dat doet hij ook een beetje uit veiligheid. Mocht het voorin met die rijders die in de kwalificatie 1 tot en met 5 waren, of beter gezegd andersom, 5 tot en met 1. Dan zit hij in ieder geval daar genoeg ruimte tussen om een uitwijkmanoeuvre in petto te hebben. Je zag het al eventjes. We reden dus mee met Jajovski door die bloedsnelle het schijfvlakgedeelte. En je zag al wat onbalans in die auto zitten. Dit is de eerste keer eigenlijk vandaag dat Jajovski in het verkeer achter een auto moet zitten door het schijfvlak. En dus komt hij er nu achter van oké, hoe rijdt die auto? Wat moet ik doen? Nou, wat hij moet doen is gewoon lekkere punten scoren. En daar heeft hij nog 28 minuten de tijd voor om na te denken. Ga ik naar voren of ga ik op C spelen? We hebben de eerste ronde gehad. Wisniewski leidt voor de Nederlander Juri Kasdorp. En Risto Capet, de winnaar van vorig jaar, op de 3e positie. We rijden nog steeds in de McLaren MP4-8. Dat betekent dus een auto uit 1993. De auto waar Senna toch wel heel veel succesvolle races mee reden. 5 overwinningen haalde hij toen de tijd voor het team binnen. Maar dat is een auto die op zich niet zoveel downforce had. Want dat was ook een beetje het probleem in 1993. Vooral als hij achter andere auto's moest rijden. En daar zullen ongetwijfeld deze rijders ook problemen mee hebben. Ja, absoluut. En Zandvoort is wat dat betreft een mooi oldschool baantje. Maar daarmee betekent dus ook dat het ook lastig is om in te halen. Het is heel erg smal. Een foutje is zo gemaakt. Zagen we vooral in de vrije trainingen voorafgaand aan de race. We hebben in race 1 eigenlijk niet zo heel veel schadegevallen gezien met kapotte vleugels. Wel natuurlijk de kapotte motoren. Maar vooralsnog hebben we alle 9 man nog steeds in competitie. We kijken naar het middenveld met Petr Briljak op de 5e positie. Rijdt het voor het Williams e-sports team. Daarachter met Patel. De Brit. En ja, het zijn de mannen die eigenlijk ook in die eerste race wat aan het aftasten waren. Die het lastig vonden om elkaar te passeren. Nu zitten ze dan in een andere volgorde natuurlijk, omdat die top 5 is omgedraaid. Tweede doorkomst gehad. Wisniewski leidt nog altijd. Kasdorp blijft goed bij. Zit binnen een seconde. In de huidige Formule 1 maatstaven zou je zeggen, nou, volgende ronde zetten we DRS open. Ja. Maar we hebben dus geen DRS. Dus wil je inhalen, dan zal het toch echt op karakter moeten gebeuren. En dat betekent dus dat je risico moet nemen. En daar moet je natuurlijk voorzichtig zijn. Want wat dat betreft is het circuit van Zandvoort eigenlijk een beetje een circuit wat fouten dan toch wel goed afstraft. Weinig uitloopmogelijkheden, behalve natuurlijk bij de eerste bocht, bij de Tarzanbocht. Daar zou je, als je het rempunt mist, even kunnen doorrijden en buitenom terugkomen. Hier zien we nog een keer de start vanaf de auto, vanaf de positie van Jajovski. Die op zich wel goed weg is, maar de andere jongens zijn ook goed weg. Schuiven meteen in. En dan is het natuurlijk kijken waar de ruimte is. En natuurlijk ook opletten bij de eerste bocht. Wie blijft er in die Tarzanbocht bovenin zitten en wie durft er naar het midden te gaan. En dan is eigenlijk dit het punt waar hij een positie kan winnen. Doet dat dan op dat moment nog niet. Dan moet hij hier risico nemen door naar die bovenste lijn toe te kruipen. En dan is hij er uiteindelijk voorbij.
En dan zie je ook dat je hier te maken hebt met de 10 of 9 in dit geval beste simracers ter wereld. Hè. Misschien in elke andere klasse was dit in tranen geëindigd. Maar ze weten donders goed waar iedereen zit. Je weet het, naast je, achter je, spiegels, overal. Ze hebben echt overal oren en ogen wat dat betreft. Prachtig om te zien. Wat dat betreft simrace technisch uit het boekje. Aan boord bij Daniel Kis, de man die eigenlijk zo'n mooi duel had in die eerste race. Rijdt zonder contract, om het zo maar te zeggen, maar doet het toch heel aardig mee. Alleen, ja, een beetje pech. Hij was een van de eerste uitvallers waarbij de auto, de motor, in dit geval de versnellingsbak, het opgaf. Ja, en hij was dus een van de 3 uiteindelijke uitvallers. Moeten we natuurlijk ook niet vergeten, het is een race die 10 minuten langer is. Maar dat betekent ook dat ze ook voor 10 minuten meer brandstof hebben meegenomen waarschijnlijk. Dus die auto is aan zich al zwaarder. Dus die auto die rijdt wat dat betreft altijd ook toch alweer anders dan in die eerste race. Je hebt ook weer te maken met bandenslijtage. Ja. Dus het is op meerdere manieren geen kopie van de eerste race. Dat zal in die laatste 10 minuten vooral heel belangrijk worden. De banden, ze rijden in principe allemaal op dezelfde banden. Ze hebben gekozen voor de soft compound. Toen de tijd in 1985 en ook in 1993 waren er nog, kon je wel banden wisselen. Maar waren er nog niet zoveel verschillende compounds zoals ze dat tegenwoordig hebben. Een medium compound of een harde band of een softe band. Dat was toen de tijd niet. Het was gewoon één soort band. Weliswaar van verschillende merken. Vandaag rijden we allemaal met hetzelfde merk. Wat toen de tijd ook op die McLaren lag met zijn Goodyear-banden. Absoluut. Links in beeld, mooi in de toren te zien. Breuilhac die in eerste instantie niet goed wegkwam bij de start. Bij het aanremmen van de Tarzanbocht zag je hem de buitenkant nemen. Kon hij bijna weer een plek winnen. Uiteindelijk Jajovski er dus voorbij gekomen. En zo zie je relatief weinig positiewisselingen geweest vanaf de start. Maar goed, we hebben nog 24 minuten te gaan. Iedereen is nu even geland. En dan is het nu kwestie om je tactiek te bepalen. Maar daar heb je ook niet heel veel tijd voor om erover na te denken. Want die 25 minuten die vliegen voorbij. Ja, nog even over de livery, de kleurstelling van de auto's. Die hebben ze zelf mogen kiezen. Ja, en zelf kunnen tekenen ook. Dat is ook het mooie van het simracen. Het is zo toegankelijk. En als jij het leuk vindt om in een pimpelpaars met roze auto te rijden, dan kan dat gewoon. Dat is, aan de andere kant zijn er een aantal jongens die rijden voor een team, zoals het team van Grosjean. Die moeten dan wel in dezelfde kleurstelling allemaal rijden. We hebben het team van Williams. Dat zijn toch teams die van tevoren en ook natuurlijk een landelijke bekendheid, een internationale bekendheid willen hebben door steeds met dezelfde kleurenschema's in alle races te starten. Ja, dat geeft dan ook alweer aan hoe professioneel het wordt. Hè. Kijk, ik zou het niet erg vinden dat ik in een bepaalde kleurstelling auto moet rijden. Als ik daarvoor betaald word, doe ik het prima hoor. Geen enkel probleem. Maar dat geeft ook alweer aan dat het veel meer is dan zomaar een spelletje. Natuurlijk, je kunt instromen. Iedereen kan het doen. Maar dit is wel de top of the bill, de top simracers. En iedereen kan dit. Iedereen kan zich hiervoor plaatsen. Dat is echt zo mooi van de virtuele autosport in tegenstelling tot de echte autosport, waar je echt een veel dikkere portemonnee voor nodig hebt. Zijn de jongens moe na afloop van deze race? 20 minuten en 30 minuten en kwalificaties? Fysiek niet, maar wel mentaal. Want je zit echt, je staat compleet aan de komende 23 minuten. En ook Wisniewski, die nog altijd aan de kop van het veld rijdt. Maar kijk maar eens eventjes, wat een slang aan McLaren's in de achtervolging zitten. Aangevoerd door de Nederlander Juri Kasdorp. Oh, klein foutje. Kijk, dat is wat je wil, hè. Je staat onder druk. Je weet dat je aan de leiding rijdt. Je weet dat je voor die maximale 35 punten kan gaan. Maar dan zit je in je spiegel te kijken en dan zie je die Kasdorp komen. En in zijn slipstream komt Capet, komt Jajovski, de winnaar van race 1. Dus het is echt niet zomaar gedaan hoor. Gaat nog leuk worden de komende 22 minuten. Ja, wat ik zie is dat Kasdorp toch dat gat wat ze straks 18e was, mede door dat foutje van Wisniewski heeft dichtgereden. Alhoewel het nu een heel klein beetje weer oploopt. Het lijkt alsof de auto van Wisniewski iets beter uitaccelereert op de rechte stukken. Achter in beeld, 2 auto's naast elkaar. Dat is Breuilhac en Patel. Volgens mij is het Patel die hem aan de binnenkant gaat zetten. Daar is hij. Aanremmen. En daar zien we een inhaalactie bij het aanremmen van de Tarzanbocht. Jawel, het kan dus wel. En zo is het Patel die is opgeschoven naar de 5e positie. Breuilhac dus weer een positie naar achter. Patel, de Britse coureur, 24 jaar oud en is toch wel een hele goeie. Hij is onder andere kampioen geweest in de WC-klasse in 2017. En dan hebben we het natuurlijk niet over het toilet, maar dat is natuurlijk een andere afkorting. World Championship, ja. Hij is wereldkampioen, ja, absoluut. Ja, maar stuk voor stuk zijn het allemaal kampioenen. Hè. Dat is, als je ook naar de lijst kijkt van deze rijders, ze hebben allemaal een CV, daar zeg je u tegen. Er staat zoveel op. Je kunt elke klasse maar bedenken of ze hebben zo'n kampioenschap binnengehaald de afgelopen jaren. Absoluut, er zijn internationaal zoveel mooie competities. En dus de simracer die dit ziet, die denkt, oh, doen deze mannen allemaal mee? Ja, dan is het echt top of the bill. En ik hoorde in de voorbeschouwing Andy heel
nederig zijn. Van ja, nee, maar ze doen het ook voor de fun. Nee, ze doen het ook echt voor de pegels hoor. Maar dat geeft wel aan hoe hoog aangeschreven Sim Formula staat. En het is geweldig dat we dat natuurlijk heel graag met heel veel publiek hadden willen doen hier in het MEC tijdens de Interclassics. Laten we hopen dat we het volgend jaar weer met publiek mogen doen. Maar nu op deze virtuele wijze dan. Wie we ook niet mogen vergeten is de winnaar van vorig jaar, Risto Capet. Beetje onzichtbaar in deze races, maar ook hier zit hij er weer hartstikke goed bij. Derde plek. Ja, en gewoon ook, er hoeft maar iets te gebeuren en dan zit je in die positie om het te doen. Het zit zo dicht bij elkaar daar. En hier het moment dat Patel kan profiteren van een heel klein, het is minuscuul het foutje van Briljak. Komt net bij het insturen van de Kumo. De bocht voor de Arie Luijendijk net niet helemaal lekker uit. En hier zit hij op de ideale positie, want hier kun je niet meer terug. Alhoewel, heel even een klein tikje. Nou, mooi hè? Ja, gedurfd. Heb je dat in de gaten tot op dat moment een rijder naast je zit? Tuurlijk. Ja, dus hij wist al bij het insturen van Kumo van verdorie, nou gaat hij mij pakken. En dat zit in de details. Hè. Dat is het mooie van het simrace. Het is misschien fysiek niet extreem zwaar, maar mentaal geen fouten maken. Daar gaat het vooral om. En je ziet ook dat deze absolute toppers, want dat zijn het, dat ook daar een klein foutje keihard afgestraft wordt. Vooral op Zandvoort. We zijn aan boord bij Marocek, die toch wel achteraan in dat treintje rijdt. Niet echt kans heeft om kort erbij te komen. En dan is het natuurlijk opletten. Ja, hier heeft het natuurlijk geen enkel nut om naar de rechterkant te gaan rijden. Dat is alleen de positie waar je gaat rijden op het moment dat je een inhaalactie kunt gaan beginnen. En dat is natuurlijk ook nog opletten, want op dat punt is de baan natuurlijk niet zo schoon. Zoals ook op eigenlijk op de goede lijn, om het zo maar te zeggen. We moeten langzamerhand maar gaan kijken hoe Juri Kasdorp het gat gaat dichten richting Wisniewski. Ik heb het idee dat Kasdorp een wat hogere topsnelheid kan bereiken. Of het nou door slipstream is of om een andere reden. Maar hij komt wel dichterbij, zie ik. Hè? Het is nu nog maar 16e van een seconde. Dan zit je natuurlijk ook in de vuile lucht. Dus in deze sectie van de baan is het lastig om dichterbij te komen, dichterbij te blijven. Dat weet ook deze Risto Capet, want daar rijden we nu mee. De auto voor ons is de Nederlander Juri Kasdorp. De auto daarvoor is onze leider Wisniewski, die zich als vijfde had gekwalificeerd. Maar omdat we dus in race 2 de top 5 hebben omgedraaid, mocht hij vanaf pole position de race aanvangen. En die leidende positie heeft hij nog steeds. Nog. Maar we hebben nog 19 minuten te gaan. 3 teamgenoten achter elkaar. Kasdorp, Capet en Jajowski zijn alle 3 rijders van het team van Romain Grosjean. Spelen teambelangen dan ook nog mee? Ik denk het wel, hè? Ik denk het wel. Maar je hebt ook je eigen ego, dus het is een beetje afwegen, hè? Wikken en wegen op dat moment. Maar ze moeten niet elkaar van de baan afrijden, zeker niet. Ik heb begrepen dat Romain Grosjean zich echt actief met dat team bemoeit. Hij belt regelmatig op naar de coureurs, geeft dingen door. Hij volgt dit soort races ook. Absoluut, ja, nee. Het is, dat moeten we zeker wel. Het is niet iemand die zomaar een naamgever is of zo. Nee, hij is echt eigenaar. Al die echte coureurs die zich proactief inzetten voor de virtuele racesport, de simracewereld, die zijn er ook echt bij betrokken. Het is mooi om te zien. Voorlopig Kasdorp nog steeds op de tweede positie. Het gat wordt niet echt groot, het wordt niet echt kleiner. Het blijft zo rond de 17e hangen. Capet heeft nu wel een heel klein beetje verloren. Want die zit nu op 1,4 seconden, maar het wisselt vrij snel. Dat heeft allemaal te maken een beetje met de uitacceleratie en de topsnelheid van de wagen. Maar we zien wel in ieder geval dat Jajowski wel heel erg kort op de versnellingsbak van Capet zit. Dus dat zou natuurlijk wel dadelijk een aanval kunnen gaan geven. Ja, en dan komen we terug bij het tactische aspect. Wat ga je doen? Jajowski weet, ik heb de beste punten gescoord in de eerste race. Maar ja, toen werden er eigenlijk niet zoveel punten verdeeld. Want dan had hij 20 punten verzameld. De nummer 2 krijgt dan 18 punten. Voor deze tweede race krijgt de winnaar 30 punten. Of 35 punten zelfs. En de nummer 2 30 punten. Er zit alweer 5 punten verschil tussen. Dat is best veel. Dus Jajowski die is niet zomaar veilig om als vierde deze race uit te rijden. Hij zou dus heel graag in de aanval willen gaan. Maar ik heb begrepen van Rudy, die kent Jajowski ook heel erg goed, dat Jajowski is vooral iemand die afwacht. Hij is de afwachtende partij in deze en hoopt dus dat het misschien fout gaat tussen Wisniewski en Kasdorp of tussen Kasdorp en zijn teammaatje Capet en dat hij daarvan dan gaat profiteren. Maar goed, we hebben nog 17 minuten te gaan. We zitten nog niet op het halverwegepunt. Wat dat betreft is er nog van alles mogelijk. Aan boord bij Marocek, die voor zich Briljak ziet rijden, maar in ieder geval geen poging maakt om daar korter bij te komen. Zal hij ongetwijfeld wel willen, want ja, het is erg aan het duwen hoor. Ongetwijfeld. Rijdt voor een ander team, een iets minder bekend team, Burst eSport. Heeft ook een eigen delivery gekozen met eigen sponsornaam. En dat is die witte lijn, hè? Die witte lijn daar in die Hugenholzbocht. Als je daar tegenaan durft te rijden, dan toon je echt karakter en dan heb je durf.
Nou, dus even een kortstondig gele vlag. Het is Cincic die een foutje heeft meegemaakt. Die is teruggezakt, reed al achteraan, maar die heeft nu nog een paar seconden achterstand. Dit is een heel lastig punt. Hè. Je ziet het links, aan de linkerkant van het linker voorwiel. Je ziet, ze rijden daar over die rood-witte stenen, de curbstones zoals ze genoemd worden. Dat is echt het uiterste randje waar je terecht wil komen. Ook hier weer, maar dan kom je in het gras terecht. Nou, je hoeft geen wetenschapper te zijn om te bedenken dat gras iets minder grip geeft dan asfalt. Maar zo zie je dus dat ronde na ronde elke centimeter gebruikt wordt. En dat is knap, mooi om te zien. Veel uitdagingen op het circuit van Zandvoort. Of natuurlijk de meest ideale positie te kiezen. We zien eigenlijk dat ze niet aandurven om een andere racelijn te rijden. Dit is de racelijn die je eigenlijk moet rijden. Ja, ze weten allemaal donders goed wat de ideale racelijn is. En dan heb je ook nog te maken met de simulatie waarmee we rijden, R-Factor 2. Dat is ook zo realistisch dat als je buiten de racelijn zit, dat je ook minder grip hebt. Dus het is ook wat dat betreft is het misschien wel jammer dat het zo realistisch is. Want dan hou je dus dat iedereen die ideale lijn moet volgen. Maar ja, bij deze mannen die dus nogmaals de top van de wereld zijn, dan zit het echt in de details. Hè. Dan kun je niet zomaar een seconde per ronde winnen. Het gaat echt om de details. En dat weet Wisniewski ook. Hij heeft het gat rond die 17e weten te houden. Ja. Was misschien even zenuwachtig, dat hij dacht, verdorie, ik rij aan de leiding. Ik moet even rustig aan doen. Nu heeft hij dat gewoon volgehouden. En Juri Kastorp kan eigenlijk niet veel meer dan in de achtervolging. We zagen in de eerste race dat het Jajowski was die eigenlijk op een bepaald moment seconden ging pakken. Steeds verder naar voren ging rijden. Zien we nu dat het hele gebeuren toch kort bij elkaar blijft. En dat houdt het natuurlijk spannend. Zeker als we weten dat er in de eerste race 3 auto's zijn uitgevallen met motorische problemen. Betekent dus ook dat het hier spannend blijft tot het laatste. We zitten halverwege de tweede race. We hebben dik 15 minuten geraced en een kop Wisniewski. Op de tweede plek Kastorp, de Limburger uit Montfort. En op de derde plaats de winnaar van vorig jaar, Capet. Ja, en als we dan toch al een beetje een rekensom gaan maken van hoe het er nou uit zal komen te zien, wie de grootste winnaar is. We zitten bij Cincic aan boord. Ja, we zagen al dat hij kortstondig achterstevoren ging hier bij het aanremmen van de Hans Ernst chicane. Ja, breekt weg. Te veel. En dan is het een mooie 360. Jawel. Maar hij houdt hem, dat doet hij mooi. Keurig gedaan, Cincic, maar dat zorgt natuurlijk wel voor extra tijdverlies. Even terug. Oh, hier is weer geel. Er is geel. Wie is er weg? Wie is er weg? Het is Kastorp is weg. Oh! Nee. Dat zal toch niet waar zijn? Kastorp is weg. 9e plaats, 18 seconden achterstand. Dat betekent dus dat hij er flink is vanaf gegaan. Ja, want hij rijdt nog wel. Rijdt nog wel. Dus er is echt een momentje geweest met Juri Kastorp. Natuurlijk gaan we dat zo snel mogelijk terug proberen te halen. Maar dat zorgt ervoor dat Jajowski naar de derde positie is gegaan. En ik wilde net beginnen over de puntentelling. Maar ik denk dat Jajowski nu echt in een zetel zit. Ja. Waarom? Kastorp heeft weinig punten gescoord. Wisniewski heeft weinig punten gescoord. Dus de enige waar hij zorgen om hoeft te maken is Risto Capet. Maar ja, Risto Capet die werd tweede in de eerste race. Had 4 punten achterstand. Wat dat betreft ten opzichte van Jajowski. En de kwalificatiepunten ook nog. Precies, dus daarom zit je op 4 punten. Dus ik moet er zo dadelijk maar even kijken hoe dat dan zich gaat uitpakken op deze wijze. Het wordt in ieder geval spannend. Je kunt nu niet 2 punten. Ja, je kunt op dit moment als coureur niet afgaan op het rekenwerk. Je moet gewoon vol blijven rijden. Want voor je het weet pakt er ineens iemand daar een snelste ronde. Want daar krijg je ook nog een punt voor. Absoluut, maar je moet mij ook niet aanvallen op rekenwerk hoor. Dat is altijd lastig. Maar ik heb het idee dat er 2 punten verschil zit. Kastorp. Ja, Kastorp, wat er gebeurde. Hier zit hij nog goed. Ja. Pak een goede lijn. Volgens mij was dit ooit de bocht zonder naam. En... Oh! Ja, die tik. Oh! En veel schade. Hoi. Ja, dat was wel meer dan zomaar een spinnetje. Het verwondert mij nog dat hij nog rijdt. Ja, wel een schade aan de voorvleugel. Is dus binnen geweest. Althans is nu binnen voor een benodigde pitstop. Absoluut niet verplicht wat dat betreft. Terwijl we linksboven in beeld zien dat Petter Briljak nu de snelste rondetijd heeft genoteerd. Op de 4e plaats. Maar daarmee dus wel een bonuspuntje. Ja. En vergis je niet, hè. Maar die Briljak zal waarschijnlijk geprofiteerd hebben van de chaos vooraan. Absoluut. De mannen hebben moeten remmen. Waardoor Briljak, die er net achter reed, gewoon zijn ideale ronde heeft kunnen maken. En Kastorp rijdt weer. Nee, dit is de replay. Dit is de herhaling en ja, dan ben je hem kwijt. En dan 2 mannen die er bovenop klappen. 3 mannen die er bovenop klappen. Hij raakt hem achter kwijt en voor heeft hij een probleem, heb ik het idee, met een beetje onderstuur. Ja, het was uiteindelijk de kont die wegbreekt en dan hou je hem ook gewoon niet meer. Het was op dit punt opkomen van het achterste rechte stuk. En zo profiteren daar zowel Risto Capet als Jajowski van. En Petter Briljak die inderdaad de aansluiting heeft gevonden met die snelste ronde richting de mannen van Romain Grosjean eSports. Briljak, ik zei het al,
snelste ronde, krijg je een bonuspunt voor. Zou zomaar een paar €100 waard kunnen zijn, hè? Met die geweldige prijzenpot die we hebben van €13.500, €4.000 voor de winnaar. Ja. Maar ik denk dus, nogmaals, als mijn rekensommetje een beetje klopt, dat Jajovski vooralsnog veilig is. Maar dan moet hij wel derde blijven. Dan moet niet deze Briljak hem inhalen. Dan kan het misschien nog wel eventjes spannend worden. Jij noemde net het prijzengeld voor de rijders. Er zijn ook prijzen te verdienen voor de toeschouwers. Want je kunt kiezen voor je favoriete coureur van vandaag. En uit al die mensen die daar stemmen, en we hebben al gehoord dat er veel wordt gestemd, kun je namelijk een petje winnen. En niet zomaar een petje, het petje van Niki Lauda, de befaamde pet. Zou jij hem graag willen hebben? Nou, dit is uniek, hè? Ja. Hij is gesigneerd, hè? Dat is echt geweldig en heel erg mooi. Wij zijn uitgesloten, hè? Wij mogen niet stemmen. Bang voor wel, ja. Voorlopig de race met aan kop nog altijd Wisniewski. Capet op een mooie tweede plek. En Jajovski, die zoals het er nu uitziet vandaag de beste zaken doet. Maar het is niet zomaar, hè? Hij heeft nu, als ik het goed heb uitgerekend, dan gaat hij 2 punten verliezen ten opzichte van Capet. Heeft daar 4 punten voorsprong, los van de snelste ronde. Maar die is nu door Briljak ingezet. Briljak staat nummer 3 in het kampioenschap op dit moment. Kampioenschapje, de puntenklassement, laat ik het zo zeggen. Maar dat is het mooie van dit format. Jajovski moet niet te veel plekken gaan verliezen, want dan kan het nog wel heel erg spannend worden. En Briljak zit er best wel kort achter, hoor. Die zit er op een halve seconde achter Jajovski. Dat betekent dus dat hij zowel naar voren moet kijken, maar volgens mij moet hij op dit moment meer naar achteren kijken dan dat hij kan kijken richting Capet. Absoluut. We gaan een herhaling zien. Achterin met Mohamed Patel. Ja, hij is slachtoffer, want hier voor ons, daar zien we hem, de derde auto voor ons. Dat is Yuri Kasdorp 1 en 2. Ja. En zo is hij staat ook achter zijn voren. Ja, ook slachtoffer in deze. Tja, dat kan gebeuren. Maar Patel op dit moment op de 8e positie. Ja, voor hem is het dan nu een kwestie van proberen uit te rijden. De nummer 4 in het puntenklassement. Goed, Wisniewski die heeft het keurig voor elkaar. Hij heeft nu ruim 2 seconden voorsprong op Risto Capet. We rijden mee met de nummer 4 in de wedstrijd. Petr Briljak, de 27-jarige Kroaat. Rijdt dus voor het team van Williams Esports. In 2015, toch al vrij lang geleden, was hij al wereldkampioen in de befaamde Formula Sim Racing. En heeft ook meegedaan als vele andere van deze toppers in de Formule E Race at Home kampioenschap. De virtuele versie van de elektrische Formule E klasse. Ja, ik zei het al, de mondiale simrace wereld die heeft zich virtueel gevoegd hier in het MEC in Maastricht. En de koploper Nikodem Wisniewski is toch niet zomaar een coureur. 2020, die befaamde Le Mans race, 24 uur van Le Mans, waar zowel de virtuele rijders als ook de rijders die normaal op de circuits in het echt rijden aan deel hebben genomen, daar is hij de winnaar van geweest. Ja, ongelooflijk, hè? Ongelooflijk. 26 jaar, Wisniewski, de Pool, heeft het nu keurig voor elkaar. 1,7 seconden voorsprong op dit duo, Risto Capet en Eran Jajovski. Ja, zou hij weten, Jajovski, zou hij weten, terwijl hij echt wel een flink overstuurmomentje kent daar trouwens, zou hij weten dat hij veilig zit? Ik ben benieuwd, Jajovski, heeft hij nog zoveel over? Heeft hij een Excel-sheetje naast zich staan om te kijken van waar sta ik nu? Ik zou daar niet op gokken. Dat zou ik niet doen. Nee, dit is gewoon trappen tot de bodem en zorgen dat je een zo goede mogelijke positie hebt. Op het moment dat Capet daar een probleem heeft of een foutje maakt, dat je er dan voorbij kunt. Want dan ben je op dat moment nog meer zeker van in ieder geval de eindoverwinning vandaag hier van de Dutch Grand Prix. 7 minuten nog te gaan. Maar vergis je niet, hè? We zeggen wel van Jajovski, gas op de plank en proberen die derde positie veilig te stellen. Dan ben je de winnaar van deze virtuele Dutch Grand Prix. Maar ja, we zagen ook Yuri Kasdorp. Ja. Stond opeens achterstevoren. Leek niks aan de hand te zijn en dus nu weggevallen. We zagen in de eerste race, zagen we niet 1, niet 2, maar 3 auto's met motorische problemen wegvallen. Dus die 7 minuten, dan kan er nog nu zitten we in de moeilijke gebeuren. fase, hè? Ja. Want zo strakjes waren op dit moment al 3 motoren die de geest hadden gegeven. Ja. V8 motoren die over het algemeen toch vrij betrouwbaar waren. Betrouwbaarder eigenlijk dan in het verleden dan de V10 en de V12. Die technisch natuurlijk veel geavanceerder waren. Maar de echte fans willen die natuurlijk horen. Maar dit zijn toch de V8 motoren. Tegenwoordig rijden de Verstappen en collega's met 6-cilinder motoren. Een doorn in het oog van de fans. Maar hier rijden we nog met de ouderwetse atmosferische krachtbron. Want er zit geen turbo op. Gewoon een V8 van 3,5 liter achter in deze McLaren's.
Ja, dat zorgt ervoor dat het gebulder wat we horen, heerlijk, ook virtueel perfect nagebootst door de mannen van Studio 397. Nederlandse gameontwikkelaar die dit dus allemaal heeft gemaakt. En nogmaals, je kan dus gewoon thuis ook deelnemen, allemaal in R-Factor 2. Goed, nog 6,5 minuten gaan. Wisniewski heeft 1,6 seconden voorsprong. Dat fluctueert een beetje. Ja. We rijden mee met Mrocek, die ook langzamerhand het gat heeft gedicht richting Briljak. En zo lijkt het erop dat Risto Capet, de grote winnaar van vorig jaar, toen ook gereden hier in het MEC met veel toeschouwers die er toen wel live bij konden zijn. Helaas, we weten allemaal waarom dat dit jaar niet zo is. Maar Capet vorig jaar dus winnaar in de Porsche GT3. Laat dus ook zien dat hij behoorlijk kan sturen in de McLaren MP4-8. Maar het is wel een soort... Nou, hij is wel een treintje. Hey, gele vlag. Dan ga ik toch meteen even kijken. 1, dat betekent richting de Tarzanbocht. Patel valt volgens mij weg. Nee, Kis valt weg. Kis valt weg. 2 keer een uitvalbeurt. De Hongaar, ja, waar we al zeiden, heeft geen team. Wat is daar gebeurd? Is dat wederom een motorische schade of heeft hij daar een klapper gemaakt? We zullen het dadelijk ongetwijfeld gaan zien. De regie gaat natuurlijk dat moment zoeken. Ja, en zo hebben we dus al de eerste uitvallen. Ja. En je zegt het net. We moeten gewoon eigenlijk onze mond houden dat er auto's kunnen wegvallen. Want dan hebben we een soort commentator. Ja, ik zag nog heel even een klein rookwolkje bij de auto van Jajowski. Oh jee. Ja. Oh jee. Dus ook voor hem, hij zal dat ongetwijfeld ook gemerkt hebben, is het voorzichtig om die laatste 5 minuten hier te rijden. Niet op je grote gemak, op je dode akkertje om het zo maar te zeggen. Nee, absoluut niet. Nee. Briljak die zich laat zien in de spiegels, die laat zich zien bij Jajowski. Van nee vriend, je moet niet te rustig aan doen. Want ik ga gewoon elk momentje wat ik kan pakken, dan ga ik proberen me naast te zetten. Zo gek veel mogelijkheden heeft hij dan ook niet meer, met nog 5 minuten te gaan. Nee. Want als de klok op 0 staat, dan zal het zwart-wit gebotst gezwaaid worden. Hier gaan we het moment met Kis zien. Daar rijdt hij. Ja hoor. Ja, dat betekent dus tot voor Kis, Daniel Kis, 2 keer een motorprobleem. We hoorden in de voorbeschouwing al dat het financiële karakter, dat je dat gelukkig niet hebt hier in het virtuele. Maar 2 motorblokken opblazen in 1,5 uur tijd, dat is nooit een goed teken natuurlijk. En ook toen dat tijd kon al een beetje met de telemetrie zien dat het aan jou lag. Of dat er echt iets stuk ging in de motor. Ja. In het verleden, in de jaren 70, 80, zeiden ze gewoon, nou dan breekt iets af. En dan was het de schuld van de auto of de fabrikant. Maar in dit geval is dat niet. Van hemzelf ben ik bang, ja. Goed, en dus hebben we nog 8 man in competitie, helaas. Voor mocht je net inschakelen, onze Nederlandse troef, Juri Kasdorp. In de eerste race uitgevallen, in de tweede race keurig onderweg naar een podiumpositie. Ja. Toen was er een miniem foutje, maar zo'n miniem foutje is dan wat dat betreft wedstrijd technisch dodelijk. Kasdorp heeft een pitstop moeten maken, reparatiewerkzaamheden moeten uitvoeren. En zo is hij teruggezakt naar de 8e positie. Maar de leider is Wisniewski. Maar hij rijdt wel nog. En dat is het mooie ten opzichte van Kis. Daar was het meteen over motorproblemen. En dan houdt het op. Dan kun je nog wel de pit bereiken. Maar dat heeft geen enkel nut meer dan. Want ja goed, vleugels kun je vernieuwen om het zo maar te zeggen. Ook in de digitale pit. Maar een motorprobleem, dat is gewoon einde wedstrijd. Het blijft daar bij de eerste 3 posities wel heel kort bij elkaar zitten. Ja, ongelooflijk hè. En je ziet ook hier Capet, nogmaals de regerend kampioen van Sim Formula, heeft vol de druk erop zitten van Jajowski. Die zit er wel een beetje van, nou oké, kan ik hier nu gewoon als derde blijven rijden? Petter Briljak, de man in de lichtgekleurde auto daarachter, die denkt, nou ja, ik wil nu gewoon vol in de aanval gaan. Ik heb niet zoveel te verliezen, terwijl Jajowski dat wel heeft. En dat is ook weer dat lastige, dat mentale aspect wat ook nog meespeelt. Ja. Als we even gaan kijken, de eerste 5, dat zit bijna binnen 3 seconden van elkaar. Ja. Dat betekent dus ook nog met deze auto's waar je heel veel gebruik moet maken van de downforce, dat het niet gemakkelijk is om deze wedstrijd tot een goed einde te brengen. Wat mij opvalt is dat Wisniewski opeens 16e verloren heeft. Het gat was echt wel 1,6, 1,7. Laat het 1,5 seconde zijn. Maar kijk, hier Capet. Onder een seconde zit hij al. En dan wordt het spannend. Maar op het moment dat je dan heel even kort erbij kan komen, die auto achter in die versnellingsbak kunt zetten, om het zo maar te zeggen, kun je er op het juiste moment zijn. Er eigenlijk 2 momenten waar je er langs kunt gaan. 2 keer bij de kombocht. Althans wat betreft het uiteinde van de snelheid. Ik zit te bedenken waarom dit zo is. Kan het een foutje zijn geweest? Kan het ook misschien een simpel rekenfoutje zijn geweest bij Wisniewski? Hè? Dat je niet genoeg brandstof bij je hebt, dat hij er nu achter komt.
oh jee, we hebben nog 2 minuten te gaan en ik heb voor een ronde te weinig brandstof misschien bij Dat me. kunnen wij niet zien hier op het scherm, Nee, maar kunnen dat wij kan helaas hij niet thuis wel zien. Maar ik vind het wel opvallend. Het was 1,6 en het is toch echt wel structureel dat het minder wordt. Dus het is Of niet meer een fout. bandenproblemen, dat kan natuurlijk ook. Hè? Kan want ook, We hebben ja. nog 2 minuten te gaan. Dat betekent dus dat we 28 minuten bezig zijn met zo'n setje banden. Die banden moeten normalerwijze zo toch 30, 35 minuten kunnen uithouden. Maar ja, als je te veel van je banden hebt geëist, dan kan dat een probleem zijn. Alhoewel, als je voorop rijdt, moet dat niet nodig zijn. Nee, maar feit is wel, Wisniewski laat het niet vrijwillig gebeuren. Dat het gat van 1,6 terug wordt naar 7, misschien 16. Want dan zit je toch echt wel in de hoek waar je misschien toch wel een uitremactie kan doen. Of in ieder geval in de slipstream kan komen. En dus hebben we nog 2 rondes te gaan. Ik zeg 2 rondes. Waarom? Want we hebben nog 1,5 minuut te gaan. We doen rondetijden van rond de 1,13, 1,14. En dus moeten we niet deze ronde hebben. En is dat misschien wel het rekenfoutje geweest van Wisniewski. Als ik het alvast mag invullen voor hem. Dat we dus hierna nog een ronde gaan rijden. En dat zou misschien wel een brandstofprobleem voor hem kunnen gaan opleveren. Het zou wel slordig zijn. Ja, ik wil het ook niet spannender maken dan nodig, maar het feit is wel, het gat was ooit een kleine 2 tellen en dat is nu al lang niet meer. In dat geval zou de grote winnaar Jajovski zijn. Zeker. Want dus, die krijgt dan in plaats van de 28 punten, krijgt hij dan 30 punten erbij. Nou, ja, maar mocht Capet de race winnen, even, ik ga even doordenken. Dan wordt het heel spannend. Nou, dan betekent... gaat Capet met 1 punt het kampioenschap pakken. Want de het winnaar gat... van vorig jaar is nog zeker niet geslagen. Nee, dus Wisniewski, als het aan Jajovski ligt, gaat Wisniewski deze race winnen. Want ook al gaat Wisniewski wegvallen en wint Capet en wordt Jajovski tweede, er zitten 5 punten tussen nummers 1 en 2 en maar 2 tussen 2 en 3. Even een ingewikkeld rekensommetje, dus het kan nog spannend worden in die laatste 4,3 kilometer. Met een vochtige potlood. 15 seconden, laatste ronde zijn we bezig. Wisniewski voorlopig nog altijd aan de kop, gevolgd door Capet en Jajovski. Dat zijn de mannen die wel eens in deze race, maar ook in het algemeen klassement omdraait. Petter Briljak die ook aardig in de aansluiting zat. Nu is het Mrocek die ook de aansluiting heeft gevonden. En zo is het ook wel een treintje wat is ontstaan. Dus weet je nog, Maurice, volgens mij zei je een ronde of 2 geleden dat de top 5 binnen 3 seconden zat. Ja. Dat is inmiddels 1,8 geworden. En dat geeft toch wel aan dat het zeker niet allemaal vrijwillig is wat Wisniewski doet. Bezig aan de laatste meters van deze tweede race van de Dutch Grand Prix. Waarbij het nog spannend wordt. Of er nog misschien een inhaalactie op het laatste rechte stuk komt, dat denk ik niet. Dat kun je pas op het einde doen, maar dit blijft spannend. Dit is de laatste uitremmogelijkheid. Wisniewski weet dat hij het vol moet houden. Hij weet dat vanaf de Cumo, dus eigenlijk bij het aanremmen van hier, dan is het vol gas. Maar dan moet hij genoeg druppels in die tank hebben om het vol te houden. Maar het lijkt erop van wel, Wisniewski gaat deze race winnen. Maar Jajovski gaat het kampioenschap pakken. Hij wordt de winnaar van Sim Formula 2021, de Virtual Dutch Grand Prix. Wisniewski gaat voor het dagsucces. En Capet wordt dan uiteindelijk tweede. En hij zal met enige trots, dat zeker, zal hij zijn trofee mogen, de wisselbeker mogen overhandigen richting Jajovski. Ja, wat was het weer spannend toch weer, ook in dit geval. En zo zie je dus, die 10 minuten extra maakt toch wel veel uit. Niet wat betreft de afstanden die men tot elkaar heeft, maar vooral het feit dat je toch ook wel tactisch moet doen. En nu is het denk ik toch in veel kamertjes verdeeld over heel Europa even het zweet van het voorhoofd afvegen. Nou, hier ook hoor. Wat dat betreft. En Wisniewski natuurlijk eerherstel. Hè. Wisniewski was een van de 3 uitvallers in race 1. Had dus het niet helemaal voor elkaar voor wat betreft de afstelling van de versnellingsbak en de motor. En dan toch terugslaan met een overwinning in race nummer 2. 25 rondes uiteindelijk hebben ze afgelegd in die 30 minuten durende race. Risto Capet wordt dan uiteindelijk tweede. Dat is niet genoeg om genoeg punten te pakken ten opzichte van Eran Jajovski. En die met een eerste en een derde plaats uiteindelijk. En natuurlijk die pole position, die belangrijke 3 bonuspunten. Daarmee ook het puntenklassement en dus Sim Formula Europe 2021 heeft gewonnen. Zeg ik nu heel trots. En dan blijkt het als zo dadelijk het kaartje zien dat het misschien helemaal niet zo is. Maar laten we hopen dat ons rekensommetje wel klopt. En Juri Kasdorp op de 8e plek. Maar wat was het jammer voor onze Limburger dat hij daar toch eigenlijk een beetje pech had. Tot hij overstuur krijgt, tot die auto dwars gaat, is prima. Maar hij had de pech dat er iemand tegen hem aanrijdt. Ja, absoluut. Ja, maar dat geeft dus wel aan hoe ver ze op de limiet zaten. Ja, Bas. Wederom, in dit geval ook weer een hele spannende race. Zeker weten, dankjewel heren. Ik kom zo nog eventjes bij jullie terug. Mocht die stand dan toch er anders uitzien. Maar het ziet er dus uit dat Jajovski vandaag wint. Jij kent hem hè, Rudy? Ja. Wat is dat voor jongen?
Een hele pintere, rustige jongen. Dat zag je in deze race ook alweer. Hij doet niks geks. Hij rijdt heel netjes, waardoor zijn banden altijd, ik kan bijna wel hardop zeggen, beter zijn dan van een ander om hem heen later in de race. En dat doordachte rijden, dat brengt hem veel prijs in de simwereld. Ja, is dat uniek en dan is hij daar uniek in wat dat betreft? Nou, hij specifiek, ik wil niet zeggen uniek, maar in dit veld is hij wel een van degenen die zijn kopje er het beste bij houdt, ja. Ja, oké. Want wat vond je van het niveau van de race? Nou, hoog, maar dat zagen we ook. De gaten waren klein. Ze zitten allemaal rond dezelfde snelheid. En dat geeft dan ook zo'n race als dit. Geen grote gaten. Inhalen was lastig, maar aan de andere kant is het een goede race. Is er niet als moeten per se ingehaald worden voor een goede race. Dit was op zich ook spannend. We zaten te wachten van gebeurt er nog iets. Dus ik vond deze beter dan de eerste race. Ja, want dat is misschien ook wel dankzij die reverse grid, hè? Dat ze nu lekker dicht bij elkaar zitten. Ja, je merkt toch wel dat er daardoor een verschil was hoe dicht het veld op elkaar bleef. Maar inhalen bleek wel heel erg moeilijk te zijn. Maar het is jammer, zeker voor Kasdorp, die nog een podium had kunnen pakken. En het was nog wel heel spannend geweest qua puntenverschil. Want als Kap het net voorbij was gegaan, dan had hij misschien nog de titel kunnen pakken. Maar het zijn ook teamgenoten van elkaar. Maar er zaten veel mooie elementen in deze wedstrijd. Ja, hoe kijk jij nou naar het niveau van zo'n wedstrijd als je gewoon naar de tv kijkt eigenlijk? Nou, het gekke is ook, je kijkt ook gewoon naar welke lijnen rijden ze, hoe rijden ze. Je ziet soms ook wel dat er een verschil is tussen de real world en in de simwereld. Waar lijnen net wat anders liggen. In zo'n simulatorspel zie je ook dat op sommige plekken soms net even wat betere grip ligt. Het circuit van Zandvoort is natuurlijk veranderd. Dus ik keek wel met veel aandacht ook naar bocht 3 bijvoorbeeld, naar de lijnen die ze daar reden. Nou, het is wel iets wat ik weer meeneem als ik straks in Zandvoort rij. Om te kijken, gaat dat met een Porsche ook juist beter om iets verder buitenom en iets meer die banking te pakken zoals zij het hebben gedaan. Ja, precies. We gaan zo meteen nog even een aantal gedeeltes van de wedstrijd terugkijken met jou ook, Sam. Maar eerst even de definitieve uitslag van de race. Terug naar Maurice en René. Ja, en René had het al een beetje uitgerekend. Ik mag zeggen, dat had je mooi goed hoofdrekenwerk. Zou je volgens mij wel altijd op school vroeger een goed punt voor hebben gehad? Nee, toch niet? Nee. Nou ja, dan is er iets misgegaan. Maar in ieder geval, je had het goed berekend. Maar wat was het spannend als we het zien wat betreft de punten? Ja, wiskunde A1 was niet zo heel best wat dat betreft. Maar goed, 2 punten verschil inderdaad. Eran Jajovski die met 52 punten, natuurlijk dankzij die 3 bonuspunten na de kwalificatie. Maar met 2 puntjes uiteindelijk maar is hij de nieuwe kampioen. Risto Capet wordt het uiteindelijk dan tweede voor Petter Briljak. En ons Nederlands troef Juri Kasdorp. Ja, 2 matige wedstrijden, laten we het dan maar gewoon zo noemen, eindigt hij uiteindelijk als 8e. Ja, terechte einduitslag om het zo maar te zeggen wat betreft de rijderskwaliteiten? Nou, het werd net ook in de studio gezegd, het is ongelooflijk wat het niveau is. En Jajovski rustig gebleven waar het moest. En op het moment dat hij kon, is hij ervoor gegaan. Pole position en de winnaar van race 1. Terechte winnaar. Ja, dankjewel Bas. We weten wie er vandaag de allerbeste was. Oké, heren, heel erg bedankt voor jullie commentaar vandaag, René en Maurice. De beste komt dus uit Noord-Macedonië, Jajovski. Laten we even de start erbij nemen van die laatste race. Wat is jou opgevallen, Sam? Ja, Jajovski dus inderdaad, want het werd al een paar keer gezegd hier. Een jongen die altijd het hoofd koel houdt. En dat zie je ook precies bij de start gebeuren. Niet alleen hij hoor, ook de anderen leven en laten leven. Dat hebben we wel anders gezien, bijvoorbeeld bij de GP van Maastricht. Toen die A2-tunnel vakkundig verbouwd werd door de voorkant van het veld. Maar je ziet, het zit ontzettend dicht bij elkaar. En dan is er misschien een neiging om dan, als je dan zo dichtbij zit, om net die positie te pakken. Maar hij doet dat niet. Hij maakt ook geen fout. Het zit ontzettend dicht bij elkaar met die bandjes. Maar misschien dat hij hier wel de basis legt voor die eindzege uiteindelijk. Door gewoon zijn auto heel te laten en nog even op te schuiven ondertussen. Ja, en kleine contactmomenten, Rudy, dat is niet erg genoeg om daar schade voor... Nee, wat je hier ziet niet. Er is ook altijd nog een stukje, dat noemen we met het simracen de netcode. Dus dit blijft natuurlijk een online object dat beweegt op een circuit. Dus dit doet niks. Ja, wat ook opvalt eigenlijk in de wedstrijd is dat het team Grosjean, dat ook een vrij groot team is, die rijden veel in beeld. Ja. Wat is de rol van Grosjean eigenlijk in dat team? Ja, wat is de rol? Ik ben geen teamgenoot van ze. Maar ik kan me voorstellen, wat ik af en toe een klein beetje hoor, is dat hij een soort van motivator op de achtergrond is. Zijn team draagt zijn naam. Dat brengt sponsors, dat brengt aandacht, dat brengt structuur. Maar dat zijn die gasten die het werk erin stoppen. Ja. Ja, we vragen Rudy misschien, in hoeverre spelen teamorders dan ook een rol? Als je ziet dat zij in slagvolgorde eigenlijk de race dan voortzetten. Ja, nou goed. Teamorders denk ik dat het hier wel meevalt. Wat wel hun helpt met zo'n grote groep, is dat ze 3 auto's hebben die testen. En die weten nog steeds meer dan 1.
Dat is zelf met Williams, die hebben er ook 2. Dat zijn ook 2 jongens die dingen kunnen testen ten opzichte van iemand die alleen is. En daar proef je allemaal dan Ja, van? daar profiteren ze alle 3 van. Ik weet dat die jongens een open kaartstrategie hanteren achter schermen. Gewoon een soort van verplicht, van het is gewoon een open boek. Dus die hebben ook alle 3 de tools om het zo goed te doen. Maar goed, dan krijg je ook dat ze elkaar moeilijk kunnen inhalen, want ze rijden dezelfde vleugels, et cetera. Maar krijg je wel ook, hebben zij communicatie onderling? Met Ja. andere woorden, kunnen zij zeggen van, hey, tik hem eens even eruit en dan kan ik winnen? Ja, als ze dat willen, kunnen ze dat zeggen. Er zit een online voice communicatieserver achter, waar de heren elkaar kunnen spreken. Oké, nou, ik heb het wel gezien. En dan het moment voor Limburg in ieder geval van die tweede race, Ja. die crash van Kasdorp. Toen ging alle hoop in rook op, Man, zullen we maar man, zeggen. man. Ja, heel jammer. Wat gebeurt daar nou? Ja, Dit is race 1. ja dit is dan niet Kasdorp. Ja, dit is de eerste race. Dat Hè? wel, maar race 1. Ja, dit is de dit eerste gebeurt race. al in race 1 inderdaad. Ja. Dan valt hij uit en het heeft dan met name met zijn motor te maken en hoe hij die gebruikt / misbruikt. Ja, en En de dan- tweede race is een racefout, denk ik. Hè? Waar hij het overstuur heeft en die auto komt dwars. En dan is er geen houden meer aan, omdat hij nog een paar tikken nakrijgt vervolgens. Ja. Als je dat ongeluk ziet, dan krijg je ook de neiging om even te bellen hoe het met hem gaat. Want dat was toch uiteindelijk best een heftige crash. Er waren andere coureurs die dan vervolgens tegen hem aanrijden. Maar het is ook wel een plek waar het vaak gebeurt, ook in het echt, waar je zo hard mogelijk probeert die bocht in te rollen. Waar je dan net middenwedstrijd met iets minder banden iets meer overstuur op dat moment kan krijgen. En die jongens rijden allemaal op de limiet. Dus hij probeert voor die overwinning te gaan en probeert dichterbij te komen. En ja, uiteindelijk lukt het niet met desastreuze gevolgen inderdaad, met zijn hele voorvleugel en andere mensen eraf. Ja, heel jammer. Ja, we hebben geen beeldverbinding, maar wel een audioverbinding met Juri. Deze is net klaar met die race. Juri, hoe gaat het met je? Ja, teleurgesteld. Ja. Ja, heel kort antwoord, kan ik me goed voorstellen. Wat ging er nou mis volgens jou in die tweede race? Tweede race zat ik nog met mijn hoofd in de eerste race. Mijn hoofd zat er niet bij. En dan, ja, ik gewoon concentratie verloren. Oké. Er werd iets gezegd in het kanaal van Erran. Volgens mij was er iets met iemand anders gebeurd. En ik heb even concentratie verloren en dan ben je de auto kwijt. En dan weet je, oké, het zit erop, het is klaar. Ja, dat zat het eigenlijk al naar race heen. Dus Ja, had je niet meer het gevoel dat het nog mogelijk was in die laatste race? ja, ik wist het natuurlijk wel, maar het gevoel was van ja, het is voorbij. Ja, terechte winnaar, Tajovski. Ja, Erran is heel goed. Dat was gewoon de beste vandaag. En heb jij je stuur ermee geslagen? Of, Nee, dat valt ook nog wel mee. ik zie je niet, maar ik kan me voorstellen dat je... Ja, ik kan me wel een beetje voorstellen hoe je erbij zit. We hebben vandaag nog een reportage van je gezien. Wat is je volgende race? Volgende week Daytona 24 uur op iRacing. Oké. En dan heb je genoeg concentratie. Je hebt nu een week tijd om dit even te vergeten. Hoe ga je dit een plekje geven? Ja, dat zien we wel. Het gebeurt. Soms zijn het goede resultaten, soms lukt het net niet. Dus Ja, oké. Nou, ik wens je veel succes volgende week. En wellicht een keer hier in de studio. ja, dankjewel. Dankjewel, Juri Kasdorp. Ja, je hoort het hè? Je hoort het wel nog aan hem hè? Ja, teleurgestelde coureur. Maar Ja. is goed ook. Als die emoties er niet meer zijn, dan, ben je dan gebrand op te winnen. Dat is de andere kant. Ja. Wat is dat nou voor een kerel, die Kasdorp? Een hele actieve simracer. Is een van de weinigen die goed is in beide populaire spellen, noem ik het maar. We hebben AFIC 2, we hebben iRacing, wat hij net ook zegt. Dat geeft best wel een andere rijstijl om in beide spellen. Hij is een van de weinigen die competitief is in beide. Hij is gewoon dedicated. Streamt het meeste van zijn races online op Twitch ook. En behoort gewoon bij een van de toppers op het moment. Ja, ons hadden gevraagd om nog... We hebben toen de Grand Prix van Maastricht hebben we gedaan in april. Dan had jij een camera erbij. Dan konden we naar jou toeschakelen van hey, hoe was het en zo. Maar Juri zei van dat wil ik niet. Ik wil me echt concentreren. Ik wil geen afleiding. Alleen maar vol in die wedstrijd. Is dat een beetje hoe die ook in elkaar zit dan? Nou goed, wat ik zeg, inmiddels doet hij dat niet. Dat is in ieder geval, we noemen dat public races, zeg maar door de week de wedstrijden. Die streamt hij allemaal en ook een stuk van de kampioenschapswedstrijden. Dus misschien is hij toch overstag gegaan naar die wedstrijd. Maar goed, het is een keuze aan hem. Ja, we hebben natuurlijk deze mooie pet hier van... met de handtekening van Niki Lauda. Daar kon je op inschrijven. Dat is massaal gedaan. Dank daarvoor. En de winnaar van, laten we beginnen met de meest favoriete rijder vandaag. Die is in de tweede race ook uitgevallen. Hij op Facebook noemt hij zichzelf Kiss Daniel.
Maar hij heet Daniel Kiss. Hij is de meest favoriete coureur vandaag en op hem is het meest gestemd. En Aneta Janos, die komt uit Polen. Uit Polen, ja, inderdaad. Die krijgt deze cap thuisgestuurd met handtekening van de held uit 1985 van het circuit van Zandvoort, van Niki Lauda. Dus proficiat, ik weet niet of je het Nederlands spreekt, waarschijnlijk niet. Maar in ieder geval gefeliciteerd, het komt jouw kant op. En dat valt meteen op eigenlijk, ik bedoel de pet gaat naar Oost-Europa, maar van die 10 deelnemers vandaag, dat is echt heel veel Oost-Europa. Hè? Kunnen ze in Spanje niet rijden of hoe zit dat? Nou nee, er zijn in Spanje ook snelle simraces, maar ik denk dat dit meer toeval is. Kijk, er zijn een hoop mensen uit Oost-Europa die simmen, maar die zijn er ook uit Amerika en de rest van Europa. Alleen denk ik dat hier gewoon meer de spotlight op lag voor hun. Ja, nou we zitten in een mooie studio hè, met die prachtige oude auto's uit de jaren 80, 90. Die zijn hier ook naartoe gebracht. En onze Kim Langs gewoon om onze studio zo mooi aan te kleden. Want normaal gesproken zou nu Interclassics, de grote autobeurs, de klassieke autobeurs, plaatsvinden. Dat gaat vanwege corona dus niet door. Dus die auto's zijn hier speciaal voor ons geleverd en onze Kim was daarbij. Een kostbaar vrachtje voor de chauffeur. 2 Formule 1-auto's uit de jaren 80 worden naar het MEC gebracht. De auto's komen uit een privécollectie en mogen even een weekendje hier komen shinen. De eerste is de Benetton BMW van Gerhard Berger. Deze auto dateerde uit 1986. Bijzonder aan deze auto is dat hij in 1986 ook de grote prijs van Mexico heeft gewonnen. En de tweede auto is de BMW Barclay of de Arrows van Thierry Boutsen, de Belg. Die op het circuit van Zandvoort in 1985 heeft gereden. Dat was de laatste Grand Prix van Zandvoort. Erik is blij met deze 2 klassiekers, maar ook een beetje verdrietig. Want normaal staan er zo'n 1000 bijzondere oldtimers in deze hal. En het contrast met nu is groot. Ja, dat doet zeker pijn. Ik heb de laatste dagen al vaker teruggedacht van god, normaal was ik nu heel druk met een beurs en stonden de hallen vol met meer dan 1000 klassieke auto's. Maar gelukkig hebben we wel een nieuwe datum gevonden van 24 tot 27 juni. Op die datum zal Interclassics dan hopelijk wel kunnen plaatsvinden. En dan zullen er meer van dit soort raceauto's tentoongesteld worden. Ja, en het is best Spartaans. Zo zit je dus hier op een ijzeren plaat. Het stuurtje heeft dus ook geen elektronica. Het is gewoon alleen een stuur. Een pookje hier van hout. Ja, niks de elektronica en ook geen contact met de pitstraat waar ze alles kunnen uitlezen. Deze mannen die waren nog echt aan het rijden. Qua veiligheid was het ook wel heel anders dan nu. Veel minder veilig. Dus men riskeerde eigenlijk keer op keer wel zijn leven als men in zo'n auto zou stappen. En dat is gelukkig wel anders nu. Romain Grosjean is daar het levende bewijs van. En hoewel Erik meer houdt van de geur van olie, is hij toch wel fan geworden van het simracen. En het is zich enorm snel aan het ontwikkelen. Het is ook prachtig wat allemaal kan tegenwoordig. Wij gaan hier racen op het circuit van Zandvoort 1985. Ja, moet je maar indenken dat het mogelijk is. Maar de interesse is meer dan gewekt, zal ik het zo zeggen. Ja. Ja, mooi. En dat is dan in juni komt Interclassics alsnog naar hier. En dan maken wij ons op voor september. Toch? Formule 1, Ja, circuit van zeker wel. Zandvoort. Dat het echt gaat gebeuren met Verstappen. Dat magische tweeluik hopelijk. Hè? Eerst Spa en de week daarna meteen Zandvoort. Ja. Ja, het zou wel heel mooi zijn. Het zijn circuits waar Verstappen nog nooit gewonnen heeft. Überhaupt nog nooit gereden heeft in de F1, hè? Zandvoort dan. Ja. Dus Jij was nog niet geboren toen na de laatste keer Niki Lauda? ik kan me dat niet herinneren, nee. Nee, Dat was voor mijn Jij was bestaan 5. feit was. Ja. Ja, jij was er ook nog niet. Ja, het gaat fantastisch worden. Hopelijk. De enige onzekere factor is natuurlijk, blijft corona. Hoeveel toeschouwers kunnen er zijn? Daar is de Grand Prix ook al geschoven naar september. Omdat Zandvoort natuurlijk heel erg afhankelijk is van zijn toeschouwers en ook de inkomsten daarvan. Daarvan hebben ze ook het circuit verbouwd. Dus ja, het gaat wel spannend worden, denk ik, de komende maanden, hoe het zich allemaal gaat ontwikkelen. Maar we hopen natuurlijk met volle tribunes daar wel met z'n allen te gaan zitten in Zandvoort om Max daar in actie te gaan zien. Ja, we hebben natuurlijk Max ook weer gevolgd afgelopen jaar. De ontwikkeling die hij doormaakt, hoe zou jij dat duiden? Waar staat hij nu? Nou, hij wordt steeds sterker. Hij wordt mentaal steeds sterker. Ik denk dat hij heel belangrijk in zijn hoofd een knop heeft omgezet van
ik ga gewoon het beste eruit halen wat erin zit. Ik moet geen wereldkampioen worden. Die Mercedes'en zijn sneller. Daar ga ik me niet op stuk bijten. En daar kun je ook mentaal echt op stuk gaan. Is wat volwassener geworden misschien. En dat heeft hij niet gedaan. En daardoor is hij volwassen geworden. En hij heeft eigenlijk keer op keer, buiten denk ik de fout die hij in Turkije maakte, maar heeft hij gewoon foutloos gereden. Iedere wedstrijd het maximale eruit weten te halen. En dat doet hij goed. Maar ja, de Formule 1, het is gekend. Je moet een auto onder je kont hebben waarmee je kampioen kan worden. En het begint langzaamaan, begint het toch spannend te worden. 2022 wordt denk ik een heel belangrijk jaar. Dan komen er volledig nieuwe reglementen, worden hele andere nieuwe auto's gebouwd. En dan worden de kaarten weer een beetje opnieuw geschud. Maar voor 2021 denk ik dat het toch wel moeilijk gaat worden. Mercedes blijft gewoon dominant. Maar als je dan toch bijvoorbeeld op Zandvoort zou kunnen winnen voor Verstappen, dat zou je hele jaar toch ook waarschijnlijk wel heel goed maken. Maar is dit het circuit voor hem? Het zou zomaar eens kunnen dat de auto daar heel erg goed past. De Red Bull gaat goed op high downforce circuits. Dus het zou zomaar eens kunnen, ja. Het gaat er ook om dat je van voren zit. Hè? We hebben het ook vandaag gezien. Als je vooraan aan de race begint, is het lastig om ingehaald te worden. Dat zal ook daar gelden. We hebben natuurlijk ook wel wat lichtpuntjes gezien aan het einde van het afgelopen seizoen. We hebben ook gezien dat Verstappen op de nieuwe circuits qua resultaten niet altijd, maar qua pace wel altijd goed deed. Hè? Waar de teams weinig data hebben, waar de coureur zelf het verschil moet maken. Dus dat zijn wel dingen waar hij misschien mentaal wel iets uit kan halen. Ja, en daarbij, in de simulator, is Verstappen ook nog wel is heel actief. Rijdt vandaag ook nog een wedstrijd. Voor degene die straks nog meer simraces wil kijken. Het is het een of het ander. Hij rijdt of in het echt of in de sim. Ja. En dan bedoel ik, zo snel als ik het nu achter elkaar zeg, gebeurt dat ook zowat. Maar moet je als simracer dan topfit zijn? Nee. Want nee. Ik bedoel, het is wel een andere inspanning, denk ik. Ja, kijk, als simracer, mentaal moet je best wel, noem het maar, uitgeslapen zijn. Als je natuurlijk van die langere wedstrijden rijdt. Maar voor de rest, qua fitnessniveau is dat verwaarloosbaar. Ja. En wat maakt Verstappen dan in die simulator een goede rij? Maar hij kan niet zomaar van iedereen winnen, denk ik. Nee, maar hij rijdt wel voorin. En dat is ook gewoon tijd om erin te steken. Er was ooit iemand die zei, je moet 10.000 uur van een sport doen om echt goed te worden. Ik wil niet zeggen dat hij 10.000 uur al in die sim heeft doorgebracht, maar hij is wel een van de generaties die zegt, ik wil hier goed in worden in dat simmen. En bijt zich er dan ook in vast. En dan komt het talent wat er in de echte auto zit, komt er in de sim ook uit. Ja, maar is de Formule 1 nog zonder het simracen voor te stellen? Ja, hoe bedoel je dat? Bedoel je dat zijn er met al het simulatiewerk wat achter de schermen wordt gedaan? Ja, heel moeilijk. Omdat het echte testen is aan banden gelegd. Komend jaar maar 3 dagen in Bahrein, geloof ik 2 weken voor de eerste wedstrijd. Ja, dat is veel te weinig. Dus die sim die is heilig wat de Formule 1 teams gebruiken. Maar goed, dat is weer iets anders dan thuis. Thuis is hobbymatig en lekker blijven racen met zijn teamgenoten of iedereen met elkaar gewoon gek doen. En dit soort evenementen doen. En wat er dan op de fabriek gebeurt, dat is weer een stap anders. Ja, en die jongens die we vandaag bijvoorbeeld in die wedstrijd hebben meegedaan, de beste van Europa, verdienen die veel geld? Kan ik dat zeggen? Nou, ik denk dat degene die vandaag, een aantal rijders van vandaag... Laat ik vooropstellen, je kunt het zeggen. Ja, nee, dat is makkelijk. Nee. Er zijn de rijders die hier vandaag mee zitten, het gros daarvan kan ervan leven. Ja. Dus laat ik op die manier zeggen. Ja, dat zijn tientallen duizenden euro's per jaar. Ja. Maar goed, je ziet al wat vandaag is. De winnaar pakt €4.500. Dit is ook een competitie, die heet F1 eSports. Ja, dat gaat om tonnen. En het wordt wel door het team ook verdeeld richting de rijders. Maar het zijn wel dat soort bedragen die rondspelen. Ja. Wat staat bij jou op het programma nu? Ja, we zijn nu druk aan het voorbereiden voor een nieuw raceseizoen. Ook daar nog wel natuurlijk onzekere tijden. Maar we hopen wel met de nieuwe Porsche 992 GT3 Cup aankomend jaar weer aan de start te staan. Dus er komt een hele nieuwe auto. Dus voor iedereen spannend. Die wordt in maart geleverd. Dus nu zijn we alle puzzelstukjes aan het leggen om competitief aan de start te staan om die 3e titel te gaan winnen in de Carrera Cup Benelux. Ja, en die nieuwe auto, wat kan die meer dan de vorige? Nou, hij is gewoon weer beter, sneller, op alle vlakken weer verbeterd met nieuwste technologieën. Voornamelijk ook een stukje meer vermogen weer. Dat wil je toch altijd, een nieuwe auto moet meer vermogen hebben. Dus ze schatten toch 1 tot 2%
verschil in rondetijden. Pak in Zandvoort zal dat misschien 1 tot 1,5 tot 2 seconden misschien verschil zijn ten opzichte van het vorige model. Dus ja, dat geeft altijd weer nieuwe moed en nieuwe drive om met een nieuwe auto aan de start van het kampioenschap te staan. Ja, en hoe oud zijn jouw concurrenten eigenlijk? Zit daar een maximale leeftijd aan in de Nee, top? gemiddeld de jonkies die komen uit bijvoorbeeld een Porsche Sprint Challenge, die met een Cayman GT4 het jaar ervoor bereed. Daar zijn al jongens bij van 16, 17, 18 jaar. Ik heb afgelopen jaar nog een van de jongste deelnemers in het Carrera Cup Benelux verhaal gecoacht, Morris Schuring. Die was volgens mij 16, denk ik. Die was 15 zelfs. Die zat net op de grens tot hij mocht deelnemen aan het kampioenschap. Ja, en rijdt gewoon echt vooraan en rijdt heel hard. Ja, en ik zit aan het andere einde van het spectrum daarin. En daartussenin heb je het ongeveer. Dus vanaf 15 tot een jaar of 40. Daar tussenin zit die leeftijd in een Porsche Cup. Dus je zit in de winter van de carrière. Ja, maar nog zeker niet uitgeleverd. De herfst. Oké. Rudy, Xavier, Sam, hartelijk dank voor jullie komst. Het is een hele bijzondere uitzending. Morgen zijn we met meer sport natuurlijk, met avondgastensport. En dan gaat het onder andere ook weer over voetbal. Er is genoeg om over te spreken. En ook over handbal en over wielrennen. Dus graag tot morgen. Dit was Pit Lane. Tot een volgende keer. Yeah.